televisie en internet. Van 4 augustus aan de strijd om het SKS kampioenschap bij Omroep Friesland. Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijfsma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Hielkema. Goedemiddag en welkom vanuit het wedstrijdwetter hier bij De Lemmer. Door Ian van De Lemmer, want morgen wordt er hier ook weer zield. En het kan samen zo wezen dat Grauw Joert kampioen wordt, 2023. Wat moeten ze dan van? Dan moeten ze 1 plak voor De Lemmer eindigen en 3 plakken voor het JRVN. Dini Visser, ja, we zeggen het is uitzonderlijk. Is het eigenlijk uniek dat je al op de eerste dag van De Lemmer kampioen wordt kunnen? Ja, dat is wel redelijk uniek volgens mij. Er zijn wel eens mensen die kampioen worden op de tweede dag, maar op de eerste kan ik me net heugen. Ja, en mensen die wel eens kampioen worden op de tweede dag van De Lemmer, nemen ze een scootje die dat elkaar is? Ja, snit. Ja. Dit zo, dat is toevallig. Verschrikkelijk, ja. Klopt. Maar dat is al mooi koftselinar, hè? Ja. Ja. Maar van hoe gaat dan straks? Want dan weet je wel van dat je kampioen worden kunnen. Maar je wil er ook net de volle nooit denken. Want ja, als het Joert net gebeurt, dan zal het Griff morgen gebeuren. Maar ben je daar in je holle wel met wanden, denkst? Ja, ik denk het wel. Als je 1 keer in de wedstrijd zit, dan ga je gewoon zielen. En dan ben je gewoon het maximaal uit die wedstrijd halen. En dat zal voor Grauw net oors wezen. Maar ja, de best natuurlijk spelen het ergens wel een beetje mooi. Ja. Hoe gaat het eigenlijk maar Snits? Nou ja, ik hoef net te vragen naar de resultaten, maar meer de stemming binnen Snits. Ja, nou ja, dat hebben we al eerder gehoord. De verwachters, het voorseizoen weer mooi en het skipker in wel hut en hegen bij soms tijden. En als het er dan net uitkomt, ja, dan ben je natuurlijk net blij. Nee. En dan wordt er op praat. Ja, dan mist ziek je. We zitten ermee en ja, analyseren, beelden we weer omzien. En maar mijn koor om de tafel, denk ik, stel ik me zo voor. Ik ben er juist er net bij geweest. Ik kan net maar ze bellen, want ik denk, lid ze mooi maar rust. Dat is soms even beter. Want al die vragen, die best dan ik wel een keer beu, denk ik. Ja. Maar goed, die dagen daarvoor heeft natuurlijk wel maar Huid bellen. Heeft maar die broer bellen, maar Jappie. Ja, waar luidt het dan om? Luidt het gewoon misschien te min echte zielervaring, zielondervinding onboord? Is dat het? Nou ja, dat helpt wel mij natuurlijk. Als naar Grauw, die stiet er nou natuurlijk hartstikke mooi voor. En die heeft Skipke mooi voor elkaar. Maar daar zit ik zo wat 250 jaar aan zielervaring aan boord. En ik denk dat dat bij Snits misschien gemiddeld 100 jaar is. Dus ja, dat... Van die Huid al 40 het? Ja, klopt. Dus ja, dat jouwt wel een beetje verschil. En zielen is gewoon een ervaringssport. De kerst heel veel dingen trainen, handelingen kerst trainen. Maar de must... In een wedstrijd moest maar zoveel factoren rekening houden. En als er dan dingen krijgen even in oors binnen, moest heel vlug schakelen kennen. En ja, als dan overal krijgt een let is, dan wordt het het skip net helemaal goed. Dan wordt het een opstapeling. Nou ja, en dan wil het uiteindelijk op les niks meer. Dan gaat alles verkeerd. Ja, en Jappie, je moet het natuurlijk ook nog echt in de vingers krijgen misschien. Hè. Ik ken het natuurlijk al goed, maar hij moet nog meer echt in de vingers krijgen. En die Huid moet ook misschien wel een beetje wennen aan het feit dat hij nou adviseur is. Ja, ik weet nog dat hij ooit zei toen hij naar je adviseur kreeg van nou dat duurt een hier of 2 draaien voordat mekaar echt lezen kerst en wist van mekaar wat heeft nodig. Dus ja, die tijd hij het heel lang skipper geweest, maar dat is echt heel wat oors als adviseur. Dus die met hij zelf ik in groeien. En ja, Jappie die is al een periode skipper, maar ze hebben nog maar 3 kampioenschappen zield. Dus ja, die stiet ik nog in het begin. Wat mensen misschien vergeten dat hij het in het begin ik net al te vol in het voorrang ziet. Hè. Hey, nog even over het wedstrijdwetter, want de organisatie wil heel graag een op-en-delbaan, een gatebaan. Maar ze zijn druk aan het slepen met alle ton. Wat is er aan de hand? Ja, de wien is al in het maat eersten. Toen ze van de morgen op routebespreking wien, toen zeiden ze dat toen wie het nog een kans, toen ziet de wien nog wat in het eersten. Maar hij is nou echt al maat eerst en de kans is ik nog wel dat hij misschien een beetje terugdraait. En dan zist mij deze baan het zal een glas gewoon beter. Ja. We hebben hier nou de wedstrijdleider, dat is Bouke Kupers, de vastzitter van de wedstrijdleiding hier bij De Lemmer.
We hebben noordoostenwind, dan komt de wind door de lemmer heen en dan ben er in de regel wel de nodige windskiftingen. Dus voor de skippers is het best lastig. En als de wind uitbloedt is het ik wat lastiger zelf. Dan zei Jan Jonkman, want die weer hier bij de routebespreking, die zei van ja, hij helpt wel wat om van nou een uur of 3. Ja, dat klopt. Maar vanmorgen zou het stil wezen, maar er stond steeds wel een beetje wind. Ik heb goede hoop dat die wind er wel steen bloedt en dat er een beetje bij komt en dat we gewoon om 12 uur starten kunnen. 12 uur gewoon starten en mooi hokkerbaan dan? We hopen op een up-and-down baan, hè, om het maar op zijn lemstes te zeggen. Mijn gate onder. Dat vinden de skippers het mooist. En dat is de meeste kansen, dus duidelijk. Maar, en dat kent mijn oostelijke wind. De baai is een beetje langwerpig, dus dan kent dat ik mooi. Maar als de wind dwars door de baai, hè, mijn noordelijke wind bijvoorbeeld, dan zit dat er net echt in. Want dan heb je maar een heel lieds up-and-down baantje. Dus dan doen we in de regel een songles. Nou ja, de wind is nou nog oostelijk, dus het zou nou kennen. Nou. Maar jij er als 12 uur mei net nou volgens de regels. Dus dat doe ik net. Nee, maar stel dat die 12 uur nog altijd oostelijk is, maar dan gaan wij de wedstrijd voor het nou mat eerstelijk. Wat dan? Dat is wat, dan hebben we wat meer speling. Want als je begint met een up-and-down baan in de oostelijke richting, dan is het mooi lang. En dan in het begin van de wedstrijd rekt het veld toch wat uit. En dan heb je volle minder probleem als het letter wat korter wordt, omdat we draaien moeten. Ja, dat zei Bouke Kupers. Hij hier nog over een op-en-delbaan. Maar we weten nou zeker, het wordt een songles. Ik zeg niet, kijk, de Friese vlaag op een startskip, dat budget echt een songles. Ja, er hing het een beurt op het startskip en er staat B op en dat budget het songles. Ja. Wat maakt het deze omstandigheden nou lastig? Of bin dit, ik het iepen stellen, van bin dit lastige omstandigheden? Ja, dit is zeker lastig. Voor de Sielers dan. Hè? En misschien voor het wedstrijdcomité ook wel. Omdat de wind natuurlijk net heel constant is. Maar tenminste, ze voorspellen dat hij nog draaiing gaat. Dus ja, dan heeft hij beperkte ruimte. Hè? Dus juist het. Er zit al haast op de ronde van het wedstrijdwetter maar de tonsjes. Maar Bouke heeft al je mogelijkheden in de tas om het een interessante wedstrijd te te litten. Dus daar heb ik alle vertrouwen in. Maar wat het voor de Sielers moeizaam maakt te kennen is dat de wind komt eigenlijk over het dorp heen, zeg maar. Dus ja, dat betekent wel dat hij vlagerig is. En er kan nog wel wat nieuwsgierige dingen uitkomen, denk ik. Ja, dus hij is het al, hè, van misschien wel lastig voor de skippers, maar ook voor de commissies. En laten we het daar eens over hebben. Want er is stadig gewoon, ja, er komt alle dagen is er wel wat kritiek op de wedstrijdleiding. Juist daar hebben we natuurlijk zien, hè, maar die start, Lemmer wordt weer omroepen, gaat in protest. Tjen, de wedstrijdcommissie krijgt gelijk, dan komt de hele vlagen erin. Drachten hier een geweldige stad. Eindelijk, Jeroen Pietersma. Maar dan weer waarom. Nog een start na 40 minuten pas. Er lag een verkeerde baan in. Nevens de skippers bij Starum. En zo is er alle dagen eigenlijk wel wat. En dus is de kritiek van de skippers. Wat vies je van? Of zullen we eerst even de skippers jaren? We laten eerst even de skippers jaren van wat is nou correct die kritiek die zij hebben op de wedstrijdcommissies? Ja, dat hier uw wedstrijd moeten worden. En het is vreselijk dat dat samen moet beteren. En helemaal net om Albert of zo, echt totaal net, want Albert werd ik dupeerd. Maar het is natuurlijk amateurisme van heb ik jou daar, dat hier natuurlijk nooit zou moeten. Want verdorie, er wordt iets met een contraskip verkeerd in. Nou ja, Gerrit had vorig jaar ook iets meemaken met mijn contraskip. En toen was dat wel onhellen en nou net. Dat is, ik vind het echt zoer. Ja, het is heel rommelig. En ja, je merkt gewoon dat je verschillende commissies hebben en dat het eigenlijk overal wel een beetje rommelt tot nou toe. En de oplossingen ben dan ik net altijd juist. Dus ja, daar moeten we denk ik wel eens even naar denken misschien al. Zo, je steekt een hoop geld in discussies en een hoop die het. En op een gegeven moment, dan denk ik dat je daar in mij moet gaan in andere dingen. Dus maar alle respect voor iedereen die er het jongetje best voor doet. Maar dan moet je mij ook om de tafel. Hoe geven we dit oorst aan? Professioneler. Ja, misschien wel. Ja. Ik denk dat we die kant uit moeten. Het vervelende ook voor de wedstrijdorganisatie is nou dat wij nou echt de middelen hebben om het weer op te zetten. Nou, de vroeger te water beteerd winnen, dan wisten ze dat net. Nou zien we dat letter op de beelden met de track and trace. Dus echt voor die meisjes is het natuurlijk wel. Die krijgen dan vragen van, hey, wat is hier gebeurd?
Ja, ik denk toch dat er een soort overkoepelende organisatie gewoon de 14 dagen erbij wezen moet. En die de leiding neemt in de procedures en in de baan die eruit lijnen worden. Dus wij hebben begrip voor, nogmaals, voor de ideeën en gedachten van skippers. Zeker in een kampioenschap. Ja, dan wordt er van alles zijn. En dat begrijp ik. Ik begrijp soms ook de frustratie daarin. Wat heel belangrijk is dat je onderzoekt wat er nou uit misgaan is. Zeg eerst eens, wat gaat er hier nou fout? En dat kan op elke locatie weer oors wezen. Ik zeg net echt een soort van reden trieën daarin. Fout van Juster is gewoon een fout. Ja, maar reden trieën is dat de wedstrijdcommissie blijkbaar net ervaren genoeg is om alles goed te doen. Dat is al een conclusie. Ik zou zeggen, onderzoek je eerst. Bij de evaluatie hebben wij punten. Uit de geluiden die wij nu jaren nemen wij mee. Dan onderzoeken we dat. En vervolgens moet je zeggen van wat voor conclusies loeken wij nu uit het onderzoek wat we dienen. En dan pas handelen. Dan pas zeggen van wat gaan we doen. Ja, de baan van Starum die er net goed in loopt. De startlijn die er elke keer net goed in loopt. Een valse start bij Langwar. Wat elke keer Schenkin uit zijn de wedstrijdcommissie. Dat is een beetje de kritiek. Dini, wat vies ervan? Ja, dat is wel lastig. Hè? Want het is een beetje een optelsom, denk ik. Hè? Want er gaat natuurlijk elke keer wel eens wat mis. En er meestal werk je geen eens dingen mis. Maar het stapelt op. Ja, en het wordt misschien nou ik wat meer zichtbaar. Hè? Dus het veel extra pittig. Maar ja, los daarvan, Drachten, die wie natuurlijk hartstikke zoer. Maar ja, die wie het slachtoffer daarvan. Dus voor Drachten is dat heel vervelend vanzelfs. Maar ja, er is wel een beweging op gang kwam binnen de SKS, volgens mij. Tenminste, toen ik nog in het bestuur zie, weer ik een wedstrijdondersteuner. En er weer oorlees maar de wedstrijdcommissies om mij mijn te cheffen van nou, waar kunnen we van elkaar leren en waar kunnen we verbeteren. En die ondersteuner die het steeds maar de wedstrijdcommissie ondersteunt, die komt dan van Boeten. Is die de no dit hier ook? Ja, weet ik net eigenlijk. Ik heb dat net heel duidelijk zien, maar dat doe ik net sinds dat met mij nog René vrij. Ja. Maar ja, er is wel een verbeteringsslag binnen de Maidwandewest in het verliezen. En hoe ze daar nou mee omgaan, door ik eigenlijk net te zeggen. Nee. René Nagelhout zei niet correct van ik zocht geen reden trieën van al die flaters, dovel. Nou ja, dat zeg ik. Het werd ik misschien wel een beetje uitvergrutten. Sommige dingen zijn discutabel, dus beeldvorming. Ik bedoel, ze zijn wel wat je beelden en track and trace, maar die track and trace maar dat op zekere hichte betrouwbaar. Die kastjes die zitten net op hetzelfde plak op het schip. Hè. Het hapert wel eens. Beelden vervormen. Als het hem heel heeg is, dan lijkt het soms volle malen dan het is. Dus ja, het is ik wel eens een beetje populisme misschien ergens al een beetje. Ja, gewoon zei ze ook wel van ja, omdat het kampioenschap een tikkeltje saai is, omdat Grauw alles wint, wat maakt het toch wat te zeuren hè? Ja, nou, zo veelt het soms wel een beetje. Natuurlijk moet je zien naar wat er verkeerd gaat. Maar ik ben het wel met René. Je moet eerst even zien wat gaat er nou eigenlijk mis en analyseren. En dan kan je dan eens even zien wat mogelijke oplossingen binnen. Aan de andere kant, Dien Hoyt ziet ik in het SKS-bestuur. Hij heeft wedstrijdzaken in zijn portefeuille. Hij is daar weer uitstapt. Waarom eigenlijk? Ja, nou dat kan beter dan eens Hoyt vreeg je vanzelf. Want, ik vreeg het door zijn dochter. Ja, nou ja, dat wie ik de combinatie van. Hij zielt nou weer bij Jappie aan boord. Dus de kerst had al, ja, daar moest ik in het bestuur onafhankelijk wezen kennen. En dat neigde wat naar dat de meesten vonden dat dat net meer zou wieren. Dus dan moest dat ik voorwezen en eruit gaan. Maar hij moet echt professionaliseren in de koon. Ja, en SKS is natuurlijk een hele unieke organisatie. Het bestaat uit een vereniging maar leden. Die hebben al jaar oren belangen. Maar er is altijd een soort spanningsveld tussen professionaliteit en authenticiteit en historie. En daar zit het altijd een beetje tussen. En dat maakt het lastig? Dat maakt het heel lastig, ja, maar wel mooi. Ja, Willem Zwager die zei nog van, ik ben voor een overkoepelende organisatie die dan steeds maar op alle wedstrijdwetters, zij bepalen het. Ben je daar ook een voorstander van? Nou, misschien kan je daar een vorm voor vinden wat een beetje die kant uit gaat. Wij hebben bij de SKS natuurlijk wedstrijdcommissies die het autonoom binnen. Dat zijn lokale commissies. Dat is nog een keer de structuur van de organisatie. Maar misschien kan je maar elkaar zien naar mogelijke oplossingen. Ja, want bijvoorbeeld de wedstrijdcommissie van Eerlehuizen of de wedstrijdcommissie van hier bij de Lemmer. Hoe vaak organiseren die wedstrijden? Of is het, ze organiseren nou de wedstrijd hier voor het scootsseizoen en dan het hele hier weer niks en takken hier dan wat ze weer in spier? Nou, dat zal wel een beetje verschillen per commissie. Er zijn natuurlijk 11 verschillende commissies. Er zijn commissies bij die doen dit bijna elke week. Dan net per se maar scootjes, maar wel mijn oren skippen. En dan ben ik commissies die het misschien iets minder vaak doen. Maar ja,
ik denk wel dat ze met enige regelmaat bezig binnen. En wanneer vies je nou dat je dit als SKS-bestuur met alle skippers bepraten moet? Geliek nou aan ze naar het kampioenschap of wacht je onder de winter? Nou ja, dat is net helemaal mijn plak natuurlijk. Maar ik kan me indenken, volgens mij doen ze dat ik wil. Ja, dat ze in september of oktober een evaluatie plannen. Om aan elkaar te zeggen van goh, wat hebben we beleefd. En hoe kan het beter vanuit de VSB, wordt dat bijvoorbeeld ik elke keer wel organiseerd intern. Van nou, wat hebben we mooi gekregen, wat kan we als feedback, Jan? Ja. Ja. We zitten nu correct voor het 4 minuten skot, of 10 minuten skot mag ik zeggen. Dan gaan we hier los, hier op het wedstrijdwetter bij de Lemmer. Waar verheugst die nou weer het meest op? Nou, ik ben wel heel benieuwd hoe... Klinkt het skot trouwens? Ja, het wordt gewoon, wie wordt nummer 2 ooit? Dat wordt wel heel spannend, denk ik. Ja. Ja, want dat Grauw kampioen wordt, daar zal elke niet het wel mee eens wezen, toch? Ja, ik zocht naar die gezicht. Doe heeft nog twijfels. Het is altijd, ik moest nooit prijs de dag niet voor het avond. Het is een mooi spreekwoord natuurlijk. Iets met een huid en een beer. Ja, precies, dat is verschrikkelijk natuurlijk. De kerst dat eigenlijk net zeggen, want ze kennen je het ik gewoon pech hebben. Ze kennen niet stikken gaan. Ze kennen gewoon vaart weer in de start. Bedenk het maar. En dan ben je gewoon last en dan ben je het correct net. Dan misschien mooi wel, maar je het net. Dus het kan wel, maar het hoeft net. Het hoeft net. Nou ja, ik zei niet correct, maar de 1 plak voor de Lemmer eindigje. En dan 3 plakken voor het Jereveen. En dan ben ze echt kampioen. Maar laten we, Safir is het nog net, laten we eerst even weer waarom gaan naar vorig jaar. Waar woonde doe een Ierlien de eerste dag op een Lemmer? Dan gaan de scootjes op wij naar het strand van de Lemmer. Daar leidt de eerste tonnen. En Langwaar is op een ei goed voort. Harmen Brouwer en zijn bemanning hebben het weer voor elkaar. Ze hebben een heel soort winst bij de stad. En doggen dat ik joert. Want als eerste draaien ze voor de orenscootjes del. En zielen ze op wij naar de bopperste tonnen. Werd ze dus ook als eerste omheen gaan. Het scootje van Langwaard, dat rint er 4 uur op de IJsselmaar bij de Lemmer. En vanzelfs zorgen we dan ook altijd een mooi plaatsje van het Wouda-gemaal. Onderdeel van de UNESCO voor het erfgoedlist. Onboord van het scootje van Langwaar hebben ze alle tijd om naar dat Wouda-gemaal te zien. Want ze liggen meer als een hele kilometer voor op nummer 2. Ljouwert. De zwan van Langwaar sprierde zijn vleugels op de IJsselmaar. Het scootje van Langwaar behelpt de 4e die-oewinning van dit SKS-kampioenschap. En het is de 3e die-oewinning op Riegen. Harmen Brouwer en zijn bemanning hebben het skip geweldig in. En wennen ik al wel wat om al dat winnen. Want Harmen Brouwer hebben nog net zo rustig sjoen naar een oewinning. Ja, Langwaar woon hier dus vorig jaar de 3e oerwinning op Riegen. 4 in totaal. Nou, we hebben, ze krijgt bij we, dat we hierheen roen, hebben we Harmen sjoen op het voordek. Nou, wat heeft u hetzelfde sjoen als ik? Ja, hij zegt net heel blij nog. Maar, Zak en as. Ja, zo zegt het er wel uit. Maar dat kan een momentopname zijn. Maar ik denk dat ze het er best bij kunnen zitten. Want het is een mooi winstje. Dat komt wel goed. Ja. Maar goed, Langwaar. Maar ik denk niet dat zo Langwaar nou tips als van de die-oewinning. Waar tips wel? Nou, ik denk toch gewoon Grauw. En nummer 2, ja, dat zo. Ik denk dat Langwaar er echt wel bij zitten kan. Meen ik serieus. Ja? Ja. En wordt Grauw dan Joert kampioen? Ik verneem gewoon, vielste de wien? Er komt meer wien. Ja, lekker. Ja, natuurlijk. Want daar was ik wel vragen van. We hier krijgt even de prestaties van Snits. Dan was als nou en dan, die niet, we willen daar weer waarom hebben als adviseur. Ja, dat krijg ik, ja. Ja. Nou, geef me het van. Nee? Nee. Dus bij deze helpen we dat nodig voor uit? Ik zit in de politiek, hè. Daar kan ik niks bij doen. Die Visser wordt net de adviseur van Snits? Nee, helemaal nee. En dan zei ze dus, Grauw wint hier de eerste dag bij de Lemmer? Jawel, ja. En worden ze kampioen? Dan wel, hè. Ja. Dan wel. Nou goed, het hing er nog een beetje af van wat docht de Lemmer en wat docht Jereveen. Wij zitten er in elk geval klaar voor. De 4 koetsjes kunnen aan wel los. Wij gaan er even uit van de reclame. En dan ben we vanzelfs weer bij jou weer waarom. En dan krijgen we het wedstrijdverslag van Ilke Dijkstra en Gele Tadema. Een heel soort willen erbij. Onthaast. Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijfsma, FB Oranjewoud, Rabobank en Hayema Hielkema. Heeft u haaruitval en bent u bang kaal te worden?
Dan breekt er voor u een nieuwe tijd aan. Herriset Jantien in Harkema heeft meerdere succesvolle oplossingen voor haarproblemen. Zoals niet van echt te onderscheiden haarwerken voor hem en voor haar. Herriset Jantien in Harkema. Voor een blijvende oplossing. Bij Wooncentrum S van den Berg in Nijbeets worden je lokkig van de prijzen. Want het is happy sale. Bij kwattingen ongeveer 60%. Kom gauw naar Wooncentrum S van den Berg. Met de wind in de haren en de kracht van ambitie in de zeilen. Skippers van de SKS, zeil naar succes. Van der Let Partners Marketing en Webdevelopment. Krutske co-sponsor SKS. Tjerk. Yo, Freek. Wat moet jij hebben? Frikandel speciaal, kipcorn en doe maar Ja, patat met. heel lekker, maar ik heb het over die bestelling van Raadsma vanmorgen. De webshop van Raadsma. Moa's Farsoonhoeren besteld, dezelfde dag nog bezorgen. Ijzerhandel Raadsma. 25.000 producten, vlug leveren. Welkom bij Hotel Eetcafé De Hoe in het pittoreske centrum van Wurm. Als 5e generatie van De Hoe nodig je hem van harte uit om de gemoedelijke sfeer te komen proeven in ons 100-jarige familiebedrijf. Wij ontvangen jou graag in ons gezellig eetcafé, uw sfeervolle hotel of voor een arrangement in een van onze cel. Wij zien jou graag bij u in Wurm. Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijfsma, FB Oranjewoud, Rabobank en Hayema Hielkema. Welkom in de baai van Lemmer. We zullen de scootjes zich al opmaken voor de start, de eerste start. We weten dat er een heel soort komen kennen dat in dit kampioenschap. Naast mij zit Gele Tadema. Gele, welkom. Dankjewel. En mijn naam is Elke Dijkstra. Wij gaan hier weer wijdwaardig verslag doen van het scootjesielen. Lemmer Ingen, zoals het nemen. Onder leiding van de Leeuwarder Commissie. Die hebben dit als hun wedstrijd. En de wedstrijdcommissie is dan Wolf van de Lemmer. Dus het is een goede gearwerking tussen meerdere partijen. En wij zullen zien wat dat Juwet als Arjen al een beetje hinten de beslissing vallen kan. Voor dit scootje in beeld. Wat denkt je, Gele? Nou, die kans is best wel groot dat zij Juwet al kampioen worden. Zeker als Jos naar de wedstrijd zat hij daar aan de weekend voor. En nou, ik mooi dat de beelden echt van het scootje komen kennen. Dus ik heb dat ik mooi volgje. Ja, dat is wel uniek. Hè? De laatste 3 wedstrijden hebben ze won, maar ik echt won. Mijn groot verschil, dus net zo'n verschil als op Langwaar werd het Scott op Scott weer. Maar gewoon mijn minuten voorsprong. Dus ze rennen er echt wel uit dit kampioenschap. En nou, ik kan het best wel onwezen dat ze dat Joert al de titel ik binnen Helly zullen. Maar wie zult zien, er moet gelukkig nog versield worden en dat zijn uitdagende omstandigheden. Kun je dat nog heugen wanneer je een skip al op Lemmer in? Dan moeten we volgens mij heel vier waarom in de skierdenis. We weten dat Arun hier Lemmer zelfs, Ja. Albert, maar die waren op Dai 2 kampioen en dat is wel eens vaker gebeurd. Maar ik ken het me haast net heugen wanneer dat voor het laatst bad is. Nee, nou, wat mij nog wel bijstiert, dat weet ik voor het grootste scootje, maar we toen nog met Berend Menking, ik dacht 2001, 2002 in die jaren. En, maar toen wisten ze het volgens mij net en toen bleek achteraf dat ze alleen maar 1 al kampioen waren. Maar daar weet ik zelf net bij. Maar toen ging ze een hele unieke reeks. En, maar die reeks die het Douwe en zijn team nog deel zetten met Grauw is ook behoorlijk uniek natuurlijk. Maar, en de manier waarop. Ja. Ondertussen zullen wij alvast weer even naar de startlijnen, want we moeten het weer even wat spannender maken. We zullen alweer redelijk betiet op de lijn aankomen, want over een paar seconden hebben we al 1 minuut voor de start. Het is 1 minuut exact nou en dan gaat de race los en dan ben er al een soort die al redelijk betiet erop aankomen. Dat komt misschien ook omdat de wie net heel erg
sterk is? Nou, wien is net heel sterk en hij varieert nogal. Op verschillende plakken. En dat komt gewoon door de Mat eerste wien. Die komt door de Lemmer heen. En dan krijg je gewoon hele verschillende hoeken qua wien. Dus ik ben wel blij dat de wedstrijdcommissie dus dit zonglijst erin lijn had. Want maar die op- en delbaan, dat wie net het van hoe die erin lijkt van het begin van de midje. Dus dit is iets zever. En, maar als je bent al wakker rond Remy hier, wie wat zijn. Ja. Maar ze ben nog onder de startlijn. De man voorop, wat zijn die auto's? Ja, maar de skipper, de wat zijn kunnen vallen, hè? Maar ja. de middenkant, er zitten wel gaten tussen. Onderin zit alles. Ja, maar onderin is het gewoon te let. Dus echt aan de lette kant. Want het is nog 10 seconden, denk ik. Nog 5 seconden. Ja, Grauw dus, ik net heel petit. Die zit erachterom. En daar is het schat. Ja, het lijkt al je goed te gaan. En als het goed gaat, nou, wij zullen het toch wat over. Nou, dat zult wel en zijn. Een individuele. Het is een individuele valse start. En wij gaan zien welk bordje, wie dat wordt zijn. Dan is het helemaal onderin west. Ik denk wel wat zijn. Maar wel een beetje slordig, want het hier net hoeft net voor mij. Sure, het zijkant van het bordje. Ja, we kunnen eens omdraaien, maar... We kunnen net zien welk nummer het is. Maar we zijn wel los met de starterij. En er is in skip te betiet. En wij zullen grifttrok krijgen waar dat is. Maar het is een rommelige. Ja, het is wat zijn, die had het al jongen. Het is wat zijn die te betiet is hier op Lemmer. En ja, nummer 4 bevestigt het dan nog even. En het is een rommelige start, vind je het net? Nou, ze is wat minder al op in lijn. En dat zijn wel de omstandigheden. Hè? Weinig wien en dan ook nog wel wat variatie. En ze kiezen al even voor die onderkant. Onderkant van een start. Dat betekent dat ze verwachten dat die stuurboord gewoon beter is. Dus ze zullen nou naar het Woudenkanaal zielen. En dat ze hem daar vanuit de wal heen oppakken kunnen. Maar de mensen afvallen, dus daar komen we een paar goed bij. Die hier nog achter zitten, die met achter ons sluiten. Zoals jou, of achter ons sluiten. In ieder geval van het groepje wat onderin zit. Zoals dus wel jou er wel in van. Dat is keerig om te zien. Het vind je hier helemaal boppen in. Die maat wilde wie nog pakken. Heel de boppen, dichtst bij het Woudegemaal, daar zit Akram. Ja. Die had een hele mooie start, liep het als hij de wien erop pakken kan. Ja. Het is maar krek weer de slag luidt. En dan luidt het nou al heel erg verspreide. Waar zit Grauw? Want daar zullen we het natuurlijk ook nog naar. Die zit er ook wat in de vooraan. Achter Akram zit Drachten. Die luidt er wat onder. Hele mannen tippelt er weer heel mooi voor. Nou, dat is toch de starter van de laatste weken geweest, hè? Ja, in ieder geval van de laatste dagen. Zit er inderdaad mooi bij. En dan is mooi Jenny Voorsten pak hem al heger op. En zoals Janne Woutje als de vakklapper, die hebben gewoon les van die skippen die er voorzielen. En Grauw die hem er mooi samen mee lang war, toch? Kan die hem er mooi uitsnijden. Akram, heel mooi voort. Krijgt hij. Want dat is Siljoet het verhaal. Ik wil een beetje wijzen. Ja. Wijst je de wien, krijgt de vlaag. Dus tegen het Vlieden hier. Mooi toen Albert Visser hier op Lemmer 2 kampioen weer een hele hoge koersen. Ja. Maar het is ik alweer Grauw die de turbo aan had hier. Jongen, die flutjes zou drachten hinnen. En onderlang waar wij. Eruit kniepen en rennen laten. Dat weer de quote van Douwe Visser van de week. En dan er. Heerenveen die helemaal op de kant zit. Ten opzichte van Grauw. Ja, dan geven we puzzel in, hè, want wat wie het? Eén skipper tussen. Nou, ik ben dat Grauw treien plakken voor Heerenveen wezen, maar dan. Treien plakken voor Heerenveen, dat is de man van de cijfertjes, Joert. Ik meen dat de Arjen straks ik zei, dus dat zal wel klappen. Dus. Ja, kijk, mooi zien, hè? Best wel een grote groep die al hoe stuurbaar voortgang is, die net naar die bovenwal gaan. Maar die Tordemark gaan, Heerenveen, Lemmer, Jouweren, die kiezen echt de andere kant. Daar hebben ze op zich wel wat wien. En het voordeel daarvan is, dan komen ze aan het bakboord om bij de bovenste tonnen. Want de eerste tonnen ronden we stuurboord om. Ja, die slag moest. Wat zijn ik wil dwan, want die hier een vals gestart en die ging op nij. En dan moet je een alles of niks koers kiezen. Ja, het is Akram die al door de wing gaat en Grauw die volgt gelijk, hè? Ja, nou, ik denk dat Akram rond voor de wal vregen heeft om Grauw. Dat betekent dat Akram dan bij de wal is en die net verder kennen. En als ze dan draaien matten, dan draaien ze een stuurboord. Dan wil Grauw naar goed bakboord leiden. Dus moest ze Grauw het voorrang, want die leidt bakboord.
Maar omdat er een wal is, dan kun je ruimte voor de wal vregen. En nou, Grauw gaat direct mee. Die leidt er nog onder. Nou, en dan zal er nog waarschijnlijk hem eruit knippen willen en dan gang zullen willen. En dat slaagt het al aardig. Het liep op een herhelling van allerhoende dagen. Maar we zijn nog net bij de bopperste tonnen. Maar het Grauwsterscootje had weer een ogriestelijke gong. Luidt heeg in het veld. En we hebben ik jongen bij het inzielen dat daar langs die strook ik wel aardig winst zit. Dat zien we nou. Ik wil dat je toch iets meer gong ha dan onderin. En nou is ik nieuwsgierig van hoe komen ze op die tonnen. Die zullen ze net beginnen kennen. Dus zullen alles goed zijn. En dat maakt het wel interessant van zijn wal. Dat je gewoon je matte wel door de wien en een oren slagmaatje om die tonnen. Want er zit nou straks nog even een slagje in. Dan matten ze nog een keer en dan komen ze. En dan lijkt er al wat er de tonnen heilig en al 4 wij in. Ja. En dan is het... En daar is het nou, het is wat krap. Ja. En nou shirt ik dat Grauw in één keer een heel stuk deel houden maat. De Winnie weet je weer wat oors. Dus, maar ik al zilder een slagje maatje maat. En dan komt bakboord door. Dan komt er nog hartstikke mooi als eerst om de tonnen heen uit. Ja. Ja. Grauw voorop. En Akkerum daar weer achter. Dan komen er straks weer wat skippen. Hoe bakboord om, maar die ben nog een aardig handje voort. Maar we weten dat de wien heel skifterig is. Want met name Janne Wout had er een hele mooie vlaag te pakken. De Rjochts in beeld. Jiggy Janne Wout. Nou, voor steeds doet ik maar weer eens een keer. Zijn eerste hier, Siberen van der Wiska op het scootje van Janne Wout. Dat hartstikke mooi in de top van het klassement. Die draait hem nog naar bakboord en ik ben dat hij met Grauw uit commercieel. Voor de wedstrijd zou het mooi zijn dat Janne Wout even voor de elk in. En zeg ik eens even, Janne Wout, want die ken heel heeg hier, hè? Ja, het is. We moeten even naar de tonneta, want daar gaat Janne Wout voor het Grauwste scootje deel. Daar juggen we hem. Janne Wout, die pakt de leiding. En dan komt de Grauw daar ik nog. Mooi Drachten. Maar Drachten leidt even helemaal neer, hè? Ja, maar Drachten leidt bakboord, Grauw stuurboord. En Grauw met Drachten net Hendrik. En dan had toch Janne Wout een hele mooie slag. Ja. Wij zitten hier in een voorbereiding een beetje. En toen zeiden we altijd, ja, je maakt net door de midden. Maar
Het is Jennewoord die gewoon de slag door de midden maken had en daar heel mooi uitkomt. Ja. En hier komt er nog een heel soort aan. Concentratie. Ze moeten nog een keer door de wien. Maar dat met z'n bijna al, denk ik. Helemaal in de Zuidwesthoek kunnen misschien niet een keer rennen. Maar die moet er altijd aan. De Jennewoord krijgt hem dwars op een kop. Die moet ik al horen. Ja. Had Jennewoord genau rond op voet. Nou met ze gong horen. Gongzielen. Want uit de draai, daar draait Jennewoord hem alleen. Grauw vlak achter. Ja, je is daar al grauwer eerst al roppen. Ken Jennewoord de draailijn zetten? Dit is wel even spannend. Ja, dat draait weer om. En nou lezen ze al hier even helemaal verdeer. Ja. En waarom draait hij helemaal weer om? Ja, omdat hij met grauw zit. Grauw maar ja. Grauw leidt bakboord. Maar grauw kiet er helemaal net voor deel kent. Nou, je grauw hier. Dit wordt een penibele situatie. Die draait hem er nou tussen. Ja, die lijkt gewoon bakboord. Die leidt nog in de wien. Maar hij kent hem net in zijn rijtje. Hij jouwt wel rond en nou is te hopen dat... Dit is even heel spannend. Hier is een hele moeilijke situatie voor. Helemaal geen gong. Een grauw gaat erachter del. En dan komen er straks een aardig wat skippen tussen. Sieberen van de Wiska, die zetten de draai in. Die wie imponeert terug het roppen van het grauwste scootje. Gong weer om, laai daar hem stil. In feite, hier grauw haast net iets beter roppen kennen, denk ik. Hè? Want ja, nou, dat klinkt net helemaal goed inschatten wij, maar... We suggereren het, hè? Ik bedoel, we moeten scenario's maken, eerlijk. Ja. Ze bleven rustig. Ze bleven rustig op het achterdek van grauw. En ik denk dat de skeer behind is. Er ken je een scootje tussen. Nee, hele mannen heeft er wel een heel soort les van. Die leidt nu juist nog een stuurboord lezen. Dan komt erachter nog bakboord. Zuidwest ook kan je wel eens van profiteren. Die kan zijn een tweede plak in. Rom eromheen, Zuidwesthoek, mooi gong. Hier helemaal links in beeld. Ken hem erin litten, helemaal ken niks. Luidt al je stil. Ja, dat stokje in de fok, maar je kan hem dan net vallen litten, want er zit nog een scootje. Dat lijkt mij een beetje striedig. Maar de oren had voor hem, dat is Drachten denk ik, die had die stok er ook in. Dus meisje beiden zullen ze een sjuggers even wat er dan bad. Want je kan er gewoon weer heel erg van profiteren. Er valt een gigantisch gat. Ze krijgen hem gewoon net door de wien. Nee. Je valt de wien even helemaal voort. Ze willen graag. Ze hadden stokken erin. Ze broeken alle hulpmiddelen. Maar ze krijgen hem net door de wien. En dan ging iemand door in dat gat te stekken. Hè? Nee. Deze ging erachter del. Ja, ze lees ik net in zo'n stuurbord haast. Hè? Ja. Hier. Daar wordt de voert al uit. Dit is ook wel best wel link, vind ik trouwens. Hè? Omdat je maar een voert beziet je het skip al te houden. Ja, en wat er dan gebeurt is misschien ook dat ze hem uitzetten wordt. Ja. En dan drukt Drachten naar de andere kant uit. Dus dat wil ik net. Meestal als Drachten zijn er net. En sjuggers even, er werden tonnen luid en werden scootjes heen en ze Ljout wat erin te doen. Die komt van achter. En dit is een heel mooi gezicht. Het Ljouwert scootje, die sjucht het gatje, die doort het gatje te nemen en die doekt je in het gat. En had ik gong en dan had ik stuur, hè? Ja. Dit is zwitten. Handen omheeg. Bij Johannes Meter. Wat doe je hem nou? Wat maakt dit nou? Maar ja, die Ian drukt de oor op. En laten we eens even zien. Er zijn natuurlijk 3 scootjes die hier enorm van profiteren. En dat is natuurlijk grauw, want die is Jennewoord alweer voorbij. Maar het is ik Starem dat Jennewoord voorbij vinden is. En deze 3 die zullen wat genieskend achterom zien. Ja. Want die slaan in een gigantisch gat in één keer. De hele man is er echt slachtoffer van worden. Die zit er heel mooi bij. Vanuit de start al kwam hoe stuur doen. Eigenlijk een beetje hetzelfde wat op Grauwe gebeurde. En dan zien we nou pas het veen. Ja. Dus virtueel kennen we ze. Maar dat wordt het wel het thema natuurlijk. Wordt Grauw
kampioen wordt als net. En zoals ze nou lezen, dan moet het veer nog een heel soort plakken in Helly. Maar ja, dat hebben we juist te zien, dat kennen ze, hè? Ja, nou, zeker met deze weekend alle kanten uitgaan. Het voordeel van Juster wie wil dat het een op- en delbaan hier. Maar gezien de omstandigheden verstandig van de commissie om hier voor het zangglijs te kiezen. Ik vind het wel mooi vond dat het zangglijs wat smelter weer. De ton gewoon de bakboordlus en de stuurboordlus gewoon volle dichter bij elkaar liggen. Dat is wel spietig dat ze dat de boord zijn. Er wel mooi in hier een manje. We zijn er even gekozen om wat verder uit elkaar te lezen. En dan krijg je echt een heel, zoals je heel windstiel. Nou, en dan krijg je normaal gesproken weinig wisselingen. En mocht ze wel, het slaagt het bijna nooit om er onder grote zielen, dus onder de leiden van de zeilen van die voorganger heen te zielen, dat er onderdeel is, dan mag er vaak weer bovendeel. Nou, dat laat de voorganger vaak net gebeuren, dan krijg je wel een loefduel. Wil ze de loert er nou al haast in? Nee, ik denk dat ze bij de tonnen binnen. Dat maakt nog een handje, denk ik. Maar ik denk dat Grauw een beetje loeft om zijn Zuidwest ook achter hem te houden. Zo zielen zelfs een beetje boppen de tonnen. Ja, zo jij nou dat het wel. Die gaat er wel wat boven zitten. Maar dat doe ik met name om Akram op te vangen. Want Akram gaat er achter omheen. Dus dan mag je voor ik mij. Grauw gaat nooit omheen. Vrij drastisch, ik, hè? Ja. Toch wel een aardige rooruitslag. En dan... Ze zouden het in de wedstrijd nog oppassen kennen natuurlijk, hè? Die boeien een beetje verpleetsen. Ja, ze zullen dan wat sneller mee kennen. En wat mooi is dat er een vaderwien in komt. En nou zullen we toch wel de loert erin. Het is nou vaderwien. Ze gaan mee wat opsturen om de nooit vallen litten. Grauw luidt Bob. En hier krijg ik een mooie koelte, hè? Ja. Want vaderwien is het nog volle lastiger. Mooi lichtwaar. Ja, nou zeker als het voor omlijst. Want die zeilen die dan hierachter die binnen die horen de wien ekkeltje in. Dus als er wien komt, dan komt hij van achteren. En dan ben die skippen die toen aan de achterkant zitten in het voordeel. En dat is het mooiste van het vaderwienstuk. Voor de neutrale kijker in ieder geval. Als het nou op Grauw of Zuidwest ook op Janne Watts is, dan ben dit wel dregen eind. Want hoe is dat die wien van achteren komen maar. Zeker dat er nog niks is. Maar als jij nou wel een mooi koeltje. Dus, De gebroeders Terwisga op het achterdek van Janne. Die sjuggen wat er achter hun gebeurt. Zij binnen op het derde plakje nou. En daar zit Lies Gotchi en daar zit Akram in de achtervolging. Die loopt wat heger. Maar het is op naar Grauw die op kop loopt en zelfs gijpt had, hè? Ja, ze best ook echt. Ze ben al naar de worden kant gegaan. Dus dat steert die wien je toch wat oors onderin. Ja. Ja, dan wordt het nog echt. Ja, het voordeel daarvan is, dan zou Janne Woord in één keer weer binnen wijzen. Grauw gaan krijgt even omheen. Dan zou stuurboordlijn om boven het skip te worden. Maar ja, als het dan gijpt, dan ben je in één keer de onderste. En die hebben nou echt wel last van de wien die de Zuidwest ook haar nu de zeil neemt. En dan is het gewoon kunst om vrij voor te blijven. Dus dat die aan de achterkant voor de voorkant van de Zuidwest ook blijft. Dan krijgt de Zuidwest ook geen recht van ruimte voor de tonnen. Vrije wien staat liggend en de wien heel nulloos even. Hè? Dus hij komt echt even volle wat eerstelijker in één keer bij. Ja. Maar ze hebben toch een mooi gatje met de Zuidwesthoeken. Ja. Maar ik ben benijd en de woord met de Zuidwesthoeken. Dat zit dichter op elkaar. Ja, zal ik het dat shot wel nog. Ja. Maar met name aan de andere kant, want Akram lijkt direct verder. En dan gijpt alles. Nou, als dan die wat links in beeld is, dat het boord om boord leidt, dan kan Akram samen naar een laatste plak in. Sjog eens even wat voor wien hier komt. Ja. Een hele mooie wienbaan. En dan denk ik dat er straks de commissie ondergang met de ton. Maar ja, het ken ik een vlaag, daar is hier onderin. Bij de onderste tonnen is als eerste Grauw. We kunnen haast het cassettebandje opzetten, maar deze tekst deze week. Ja. Maar het is ongelooflijk. Ja. Jennewoord. Het lijkt het dan gewoon te worden, dat Grauw dan voorop blijft. Maar het wordt eigenlijk steeds bijzonderder. Of meer bijzonder. Elke keer dat je weg voorop lezen. En als dat al nice wordt, dat Grauw net voorop blijft, dan ben je wel heel goed. En heel knap. Auke de Groot van de Zuidwesthoeken. Eindelijk eens een keer erbij. Dit is voor die man hartstikke fijn. Want
op een stuit. Jit het ik wat tussen eren zitten, nee, had me net wel. Ja. Nou, Akram is binst, dus die zal mooi via de plak houden. Net zodat ze er door de overkant heen en binnen. Dus juist de hele mannen helemaal achterin, die toch als vierde bij de bovenste tonnen onkam. Maar toen moesten ze er nog omheen. Maar het gat is groot tussen de nummers 1, 2, 3 en dan nummer 4. En we nemen ze maar even. 1 grauw, 2 zuidwesthoeken, 3 en de wat. En nou komt dan pas Akram om de tonnen heen. En hier is het nog even spannend. Drachten, die zet als eerste de achtervolging op Akram in. Jouwer zit er achter Del. En hoe beneden op die muziekje. Ik denk dat hij verwacht dat er ergens een gatje valt. Maar dat is link. Want ja, dat gatje, dat maakt dan ik tussen een aantal skippen in vallen. Maar het is net 1 of 12 draaien. Dat ben er wel een stuk of zo is die daar lezen. Ja, en dat gatje moet dan weer de tonnen vallen. En dan, ja. Dit wordt een hele linker situatie wat de Jouwer doet. Maar ja, hij is natuurlijk wel haast boord om boord. Ja. Want deze skippen, het is een denkbeeldige cirkel van 3 escapes-lengten om de tonnen heen. En daar zitten deze, dan Ljouwert, die zit er nog lang net in. Dan kunnen ze erop en razen wat ze willen. Ik weet net dat ze doen, maar Jouwer had gewoon rug van paard. Sterker nog, hij had de gong gewoon. De Jouwer profiteert van het onmekofers plakken van een hele rij scootjes. En noteren we als zanden om de tonnen. Lemmer zit hier nog wel heel beroerd onder die orenskippen. Kan net naar een vrije slag draaien. En het les van Smargewien. Zoals dat ze die als het wat letter om de tonnen komt, hè, dat ze hem heger oppakken. Wie krijgt dat is met Grauw, die als eerste eromgang Zuidwest ook in Januari kon hem heger hoe stuurbord zielen dan de oren. En dan zus dat Akram zegt daarachter ik alweer heger zielen dan Januari. Ik ken dat ze de letter weer wat uitvallen. En de laatste, Heerenveen, helemaal op het 12e plak. En daar zit dan nog de woords aan bij, maar de hele mannen. En die liggen toch aardig uit te komen, maar dat is helemaal verdampt. Zien mooie start. Toch alle risselwages bij de boppentonnen en hier weer bij de 100 tonnen. En dan nemen we ze maar even op van 1 tot ontemai 14. 1 grauw, 2 staren, 3 in de woord, 4 Akram, 5 drachten, 6 langwaar, 7 Jouweren, 8 Ljouwert, 9 Lemmer, 10 Snits, 11 Huzem, 12 Heerenveen, 13 de hele mannen en 14 wat zijn. En de hele mannen, ja, hele mooie starts de laatste weken. En deze lieken joert ik op. En ja, hoe ervaren zij, hoe zij zielen op dit stuit. Lodewijk Meter, mooi de hele mannen. Maar juist er een hele mooie wedstrijd schild. 2 hele mooie starten. Jammer dat het de eerste eruit zit. Maar ik denk de tweede is altijd wat minder. Maar die slag echt hartstikke mooi. Dus ja, we winnen mooi fjord. En wat is dan het verschil met Jedder deze week? Wat het verschil is, ik denk dat we er wat ingroeien. Het is, we gaan vrij kwarte tijd hierin gaan. En ja, dan mag je het spel er even opzetten. Iedereen is op oorlogsterkte. Dus nu hebben we eigenlijk echt vergelijkingsmateriaal. En het vorige liep wel mooi. Nou ja, dan hebben we wat ontstrapt in West. En hij ging al een raket. Of zij ging al een raket. Dat is een vooral. Is het een zij? Het is een zij, hè? Skip is een zij, hè? Giel is een raket. Wat verwachten ze nog van jou dan?
Het is moeilijk. Het is, de wien, ja, die gaat naar de eerste dag. Ja, dat is wat schifterig. Dus, en het komt van het land af, dus er komt misschien wel een winstje. Ja, als je vooraan leest, dan ben je betoefde zieler en anders is het gelukzielerij. Ja, want er staat net volle, hè? Net volle, maar we beginnen op zich wel mooi met dat winstje. Dus we missen misschien de kanten meters, maar het is ook een mooi behenderskipje. Dus in dat opzicht, ik had er wel vertrouwen in. Vooral naar Juster, dan dat brood meer. Precies, dan luister toch even oors in het wedstrijdveld, lijkt het mij. Ja, dus, het jouwt wel een boost. Net alleen bij mij, maar ook bij de bemanning. Dus, we zijn in het voorseizoen toch wel aardig druk bezig geweest om de boel een beetje erin te krijgen. Want ja, we zijn een vrij jonge ploeg. Voor de meesten hier nog net eens op een scootje shield. Nou, en we dienen juist mij. Dus ja, ik ben hartstikke trots. Dat weer Lodewijk-meter van de hele mannen. Ja, de start liep je het wat beter, maar ik zou mooi mag zeggen, maar hij is toch eens fitje om de tonnen. Waar dat net is, dat is Grauw. En die is alweer onderwijs naar de bovenste tonnen. En ja, deze twee skip meer achter. Zuidwesthoek en Jennewaard, die ben wat verder trosield en draaien oppas. Maar die maakt je extra meters. Want Grauw kan hem gewoon bestielen. Ja. Sturen me aanvankelijk al onder de tonnen. Maar sinds toen de winder het laatste stukje bij de tonnen goed stier waarschijnlijk en gang reed. En kan hem dan mooi opsnijden naar die tonnen, taak je meter te volle zielt. En de voorsprong wordt maar weer uitbouwd. Ja, dan ben we nog maar in het tweede cruiserak. En dan is er nou al een heel groot gat vallen. En ze maaien ik wil wat mooi de ton nog een gang, hè? Want hier zit weinig onvalmogelijkheden in dit rakje. Nou, er ben wel al die minuten slaggang, maar het is een relatief kwart rakje. Nou, de eerste trein, die zielen gewoon het fjouwer kant uit. We hebben hier steeds, op de eerste fjouwer zelfs, Akram komt er achterom. Maar de nummer 2 met verder dan de nummer 1, de nummer 3 gaat verder dan de nummer 2 en de nummer 4 gaat weer verder dan de nummer 3. Dus dan zal die afstand groter worden. En dan zeggen Jouweren en Langwaard die hun aanvalslag dienen. Heel benieuwd hoe dat uitkomt, maar dan heeft het al hoe de middenmoot. En die draaien dan vaak voort omdat ze geen vrije wien hebben. Ja, dan is de Zuidwesthoek voorterom bij Jennewaard. Ja. En dan stiert de Zuidwesthoek ook de Groot helemaal onderaan in het klassement. Maar dan blijkt dat gewoon toch dat het skip gewoon wel rent. Ja. In de slagen op zich dan rennen ze net iets volle langzamer. Maar het is met name als er wat draaiing, als het stag is. Of, dat verliezen ze nog wel wat. Als je nou Jennewaard met gewoon wat meer meterzielen, die had wat les van de smarre wind van de Zuidwesthoek. Dus ja, dan rent het net echt in als die in dezelfde slag blijft. Ik ben wel benieuwd dat ze aan beide vrije wien gaan ten opzichte van elkaar. Hoe het dan gaat. En Jennewaard stiert nou 5e in het klassement. Ja, die trok maar loud in de street, denk ik, om de 4e plak. Ja, en die stiert op 21 punten en die stiert op 24,8 van de Lemmeraar. Dus deze wedstrijd nog te gaan, daarna nog 2. Dus het kan, ik zou wel eens een keer een podiumplakje worden in je debuut hier. En ja, daar ben ik gewoon mee bezig. Dus ja, nou had er wel Langwaard het aanvalslagje in en die gaat Drachten wel inhalen. Dus er zit zeker wel wat in het cruiserak. En het loont dan wel om een slagje te doen. Drachten gaat zelfs van ik pak door Jouwer volgens mij. Deze komen op bak moet al hier rond. Dan komen er. Hadden we dus van niet een lest. Ja, met Jouwer de tonnen nogal heli. Maar de Fox die het nou net eens om, hè? Nee, dus daar komen ze om in, hè? Ja. Het is nou de Jouwer die om de tonnen heen draait.
voorzitter zit Langwaar al. Langwaar, ja, die is er. Dus die hebben beide Langwaar en Jouwer het drachten inhellen. Jouwer als Alfde. Die Jouwer die als Alfde om de eerste bovenste tonnen kwam. Dus die maakt het een mooie lijn, die boppen. En dat hebben we van de week al eerder zien met de Jousters. Ja. Dat skiprindwol zit waarschijnlijk ik nog wat in keuzes in cruiseraak en boothandeling. Maar ja, in de start let ze nog wel wat lezen. De Lemmer. Dit is Jenne Woord. In het Vlade Wiense rak. Dus die loopt er goed in. Ja. Dat de loert erin kan. Ja. Dan krijgen we weer een mooi cruiserak. Ljouwert als 8ste om de tonnen. Daar achterover zit Snits. Jochen. Snits het Lemmer inhellen. En het vijand, ja, die zit nog heel dal achterom, hè? Ja. Ik denk zelfs achter wat zijn nog. Zegt altijd wat zijn. Dan benijd dat Huzum de tonnen helik in. Wanneer hij nog krijgt voor de hele mannen, dat ze wel opredden. De hele mannen krijgt hem lekker om, dus dan krijgt Huzum hem lekker om. Ja, de oude visser is nog aan boord. Die ziet erachter. Gelukkig. Rare scenario's, zoals maar Van der Poel met hutfietsen. Dat hij onder de hekken scheert in Leijsten. En die maar we jemmen net ha. Veen naar de laatste plek. Toch wel weer een bijzondere wedstrijd. De nummer 2 van het klassement. Die loopt helemaal op het laatste plak. En dan hebben we Lemmer. Ja, die loopt nou op het 10e plak. En tussen hun zitten 2,9 verschil. Dus ja, dat is nog om het tweede plakje. En daar loert ik Jenne Woord ondertussen op. En ik Ljouwert zit nog voor het Veen en Lemmer. Scoot dan ik weer wat dichterbij. Even te jaren naar het tuurtje. En de reg van de adviseur, die loert naar achteren. Het is mooi om te zien, die kopjes. Die gaan alle kanten uit. Het is een soort robotscan over de Lemsterbaai. Terug de bemanning van Grauw. En het liedje Ik wil robots. Zagen ze hier zielen. Zagen ze dit kampioenschap zielen. Ben zij onderwijs naar hun 5e dijprijs. En naar hun 4e op Riegen. 4e op Riegen en Sander kampioenschap even uit de hollen. Ja. Maar met deze wien weet je het nooit. En dan heb ik gelukkig een hele goede rekkener hier naast mij zitten. Want als mijn mem luistert, die zal wel denken, ja, die jongen die kennen het rekken niet. Dat ga ik dan nooit kennen, maar ik het ook eens goed te rekken niet. En Grauw, ja, dat is geen verrassing. Maar die loopt natuurlijk in voor het klassement. Maar Jenne Woord loopt zoals het nou... Zoals ze nou zielen, en dan hebben ik nog 2 wedstrijden te keren, dat weten we dan ik nog wel. Maar let het dus nemen,
op het tweede plakje in het klassement zielt hij nou. Mooi. Dan Lemmer op het treden en dan, zoals het nou zielt, valt Jervinge van het podium aan. Maar ik zeg er nog maar een keer bij. We gaan nog deze hele wedstrijd te gaan. En nog 2 wedstrijden. Morgen Lemmer 2 en dan nog op een Snitsemar. Nou, zeker mij ligt waar. Hè. Er is vaak wat meer wisselingen in een wedstrijd dan altijd wat harder waait. En dit is wel mooi voor de wedstrijd. Hè. Er zit een gijp in het Vjardewinse rak. Al wat let met de vak. Oh, ze ben ik al bij de tonnen. Dus ik ben blij dat ze de vak nog weer overzetten. Zijn bakboord om. Ze draaien ze maar de klok mooi en dan de slag op naar het Woudegemaal. Stuurboord om. Ja. Maar wel met de klok mooi. Ja, precies. Ja. Ja. Dan zetten de vak met de loert. Die op zich wel kent, dan kan ze me dan niet lui uithalen. Maar dat is ook wel risico. Hè. Met de loert op het voordek en het hoeft net. Dan kan ze op dat meest genoeg boordrijd zitten. Dat is iets groter met de loert. Dus dat doen ze net meer. En hier de Zuidwesthoek. Een skip wat zich thuisvielt op het Dieselmar. Nou is dit wel wat in een komke maar ervan, maar we zitten op Dieselmar. En de trainen de man, denk ik, vaak bestaren op het Boetenwetter. En Grauw gijpt alweer en gaat voor de eerste keer om boei nummer 4. En gaat alweer het kruisrak in. Ja. Maar Zuidwesthoek die volgt aardig, hè? Ja. Misschien sporenvak, ik wil net de lood staan bij Grauw. En dat zou dus betekenen dat ze meer op bakboord heel heeg oppakken kunnen. Sure, de wien ik wat meer, hè? De vlagen ja. Op de volgboorden staan wat strakker. Houke de Groot had hem wat langer. Hoe stuurboord te kijken. Giep het nou ik om de ton? Ja, nou ligt het wel tegen de bijkant te wijzen. En rap de bobbers wat eruit. Ja. Ja, we doen een hecht van Grauw. Hier ook net een hele goede ronding. Dat betekent dat Zuidwest ook hem... kiest de hechte voor Grauw bij. Ja, maar van mij is het wel wat heger. Dat is scoort ik al vrij betiet strak. Ja. Hier zit wel profijt in, ja, maar ze komen ik wel wat heger en het hier nou wel wat meer kennen. Ja. Want nou sure wel dat hij scoort toch al een tientje helemaal on is, wil ze nog een stuk heger kennen, hè? Ja. We zullen even zien hoe Siberen van Trewiska van Jenna Water doet, want die draait nou als treden om de onderste tonnen heen. Fokken is het schuiven. Naar Bob Machine, naar de wimpel. Tikje heger uit, hè? Ja. Wils Grauw wel weer de gang had. Ja, nou, zeker als dan voorop lijst hoe stek net heel heeg delta is. Hè? Dat is op een gegeven moment ook afstand meidjes zoals het Westhoek die wel sowieso net in de smargen willen lezen van Grauw. Maar die hechte meters die ga je maar weer. Het enige nadeel is wat Jenna wordt en Zuidwesthoek die had wel meer les van die Vjardewinskippen. Omdat die er gewoon dichterop zitten en dat Grauw wat minder les van omdat die er verder oud is. Ik bedoel, heb je de tonnen de afstand al wat liter weer en 60 meter rent hij nog ook alweer op tussen de nummers 1 en 2. Het is direct stuurboord om, dus Drachten zit hier op de onderkant. Dus normaal gesproken zo lang waar eerst gaan dan Jouwer en dan Drachten. Of Drachten maar terecht voorlezen. Maar dan mag nog wel in de zone komen. De zone, dat is die tri-escape-link. Ja, tri-escape-link naar de ton. Als je Akram snijdt het mooi strak om.
Juist direct heel mooi bij de start erbij als eerste natuurlijk. En vol daarna wel wat achteruit. Dus Pieter weer ik absoluut net tevreden juist. Dat is nu eigenlijk heel lang waar die rondneemt om een mooie tonronding te maken. Maar neemt ik wel een heel soort romte. Hè? Je mag als winskip, ik wil zeggen, maakt hem wel ronden, maar dan maakt de wel naar de tonnen daar. En dat is juist ik nog wel eens. Ja, maar dat is dan nog jouwer en drachten om daar wat van te zeggen. Ja. En dan gaat jouwer al vrij betiet. Ja. Uiteindelijk dan komt ze tegenop en dan heeft er volle meer last van. Dus dan kun je beter een beetje achter zitten. Beetje remmen. Maar zien hoe het grauw en hoe die qua hichte eruit vallen ten opzichte van Akram. Ja. En er zit wel krappel 30, 40 graden. De links in beeld, je wordt goed hoe die wien er al af boegt. Hoeveel graden? 30, 40 graden nou. volgens mij. En de jouwer doet het keurig. Maar net misschien opsteken ertussen komen. Maar als langbaar een gootje vallen liet, ja, ze vallen nou wel, ja, dan is het toch weer wat te betiet. Ja, wat te gretig. Te gretig. Want dan kan drachten als je wat verkeer door ertussen komen. Maar houdt het god tegen. Drachten had het ook net. Drachten kan wel omheen. En dan zitten er alweer minuten tussen. De skippen die nou om de tonnen gaan. En de treien koppers. En dan nemen we maar even de eerste zoon die nou om de tonnen binnen. Want daar hebben we tijd genoeg voor. Want wat er achterom komt, dat wordt het nog wel even. Het is op kop. 1 grauw. 2 staren. 3 Jennewoord. 4 Akram. 4 langbaar. 6 de jouwer. En zo aan drachten. En dan kan ik hem gelijk vermelden. 8. Maken een hele mooie slag daar even bij de eerste boppers de tonnen. En pakte daar toch een aantal plakken, maar zit nou vrij stabiel op dit plakje. Weinig mutatie in het verder minste rakelenige Huzum is een plakje naar voren gang ten koste van Lemmer. Ja, en als we dan even hoe het waren treden en vierde plakje had, dan is dat alweer de gunste van het Jennewaardse scootje. Hoe meer plakken ertussen, hoe mooier voor hun. Snits als een noemerjoggen om de tonnen. En dan noteren we op het ziende plakje Lemmer, Huzum. Grauw. Grauw is bij de wal. Stiet wat meer wien hier bij de wal. En dat betekent Troddewien. Mooie beelden van Grauwste scootjes. Ja. Gaat goed, weinig communicatie. Ja. Maar ook kwaliteit van de beelden, hartstikke mooi. Ja. We hebben de camera's zien we overal. Hartstikke mooi dat de skippers daar een mooi werkje. We gaan ze in de loft, we gaan ze op het water en we gaan ze eco aan dek. Drachten. Het donkerbruine kontje. Zij gaat ieder skip zien specifieke kleuren. Hè? Het is eenzaam aan de top. Maar dat ze net slim vinden bij Grauw. Want die liet ik de tonnen al rom onzielen te kennen. Maar we weten dat de wiener, ze zijn er zelfs aan, nou ja, het is de gele die daar krijgt een beetje boppeluit boven de eerste hier. Met 2 ton die daar lezen. Maar ze zullen nou is het, ik al kerst een mooi onzielen. Dan is het hem altijd zo heeg mogelijk onhouden. Hè? Want je weet wat er waar kan. Ja, nou, dat is wel mooi. Op bakboord voor ons het laatste stuk uit natuurlijk. Dat betekent dat ze het op stuurboord wel heen gaat. En daar profiteren ze nou heel erg van. En
Ja, die afstand zal alleen maar groter worden. Zuidwesthoeken. Die maakt het ik de slag nou hoe stuurboord. En Jenna wordt die, ja, je zit ontnoot daar nog weinig variatie in de slagen van deze top treien. Ja, nou, ze is alle treien ook wat tevreden werden met een plakje. Veel Jarreveen nog om de onderste mat. Ja, en als je dan omvallen willen, dan zit er toch in ieder rakje een peer pakt worden, maat. Ja. Ze ze graag willen, maar het maakt ik mijn slagje. Hier kiezen toch een paar scootjes om gelijk stuurboord voor te klappen. Wil ze het lieken dat hier Akkerum al verdediging geeft op Langwaar. Ja. Nou, misschien ook wel een aanvalslag. Maar die heeft gezien dat Janne Water qua hecht door bakboord wordt uitvalt. Daar draaien zeil op. Zodat ze hem stuurbord heeg oppakken kunnen. Hier ook in beeld is Langwaarek. Die ken heel heeg, hè? Heeg, maar ook de heegste snelheid. Het lijkt wel dat Staren en Janne Water heel nul stil is bij die bopperste lijn. Met name Langwaar hier daar een heel soort gong. En waar, in welke slag hier ik maar zit, altijd wien lijkt te ha. Dat is het grauwste scootje, want oh, wat een grut god slaat hij nou. Dat is toch heel bijzonder dat die dan wel in dezelfde slag zit als de Zuidwesthoek en Jennewoord en wel continu wien lijkt te ha. Ja. Tjug, hier hebben we toch een mooie broers voor de kop. Wat is dit een prachtig plaatsje. Ben van die kampioenschappen, dan zit ik alles mooi lijkt het. Door moest ik een keer kampioen worden. Hier niet dat gevoel toen ik of moest niet meer heel hut verstrijden. Nou, wij moesten in de laatste wedstrijd toen nog wel verstrijden. En nou, ja, de kans vaak ook groter hebben. We zullen zo'n wedstrijden. Je bent 11, dus dan om in zo'n wedstrijd al het verschil te maken is wat lastiger. Dus meestal wordt het wel in de laatste wedstrijd beslist. Maar je mag gewoon net al te veel pech gaan. Dan kom je in heel lijn en de rest maar jezelf Oudewingen. Maar Grauw dwingt dit kampioenschap eigenlijk alles af. Van nou het begin al, van nou Grauw al. Wordt dadelijk erbij. In de eerste wedstrijd liet ik niks onder tafel hoor. Winst er gewoon bij. Ja, en de voeten maar wat kool horen. En Douwe Visser de holle maar kool horen. En dat doet hij ik. Want Sjug is even on. Ja. Likker krijg wel dat Akkerum en Langwaar door de midden echt dichterbij komen zoen. Maar Janne Waters Zuidwest ook moest even door het midden stukje hinnen naar de kant daar. Maar die liet je nou echt wel weer vierde voor Delta kennen. Dat is het moeilijke van dit werk. Hè? Dan denk je even dat het heel mooi gaat. Zo haast steeds de flesjes bier komen al ontdekt. Maar het is een groene fles en daar zit... Misschien wel een trovendrankje in zitten, want dan zal ik het wel met Grauwse scootje. Maar goed drinken, want het is best wel warm hier in de Lemster Baai. Als we dat Langwaar wat dichterbij kan met bij Akkerum, had ik het idee. Zuidwest ook en Janne Waard nog keurig op 2 aan het rijden. En Langwaar is ik dichter bij Akkerum kwam, hè? Ja. En dat zou toch wel heel mooi wezen voor Harmen Brouwer. Dat hij eens even een paar mooie wedstrijden zielt. Want Juster de tonnenrekken op draait en een minne uitslag ontnota net hun kampioenschap.
En ik mooi voor Auke de Groot van Starem. Die behoudt hier mooi een rommelmarge. Zijn vastsprang op Jennewoord. En nou zullen we toch dat God tussen Akkerum en Langwaar en Jennewoord ik wil toch wel wat hetzelfde bleur is. Die lezen nou even in Leiden. Had wakker extra draait in het rakje. Hè? Ja. Langwaar kiest voor een kwarterpaard. Ik verwacht het echt nog wel dat die wien echt extreem doet. Akkerum gaat iets rommer, gaat iets verder. Dus probeer het met iets meer meters, maar een hegere snelheid te zielen. Dat benijd hoe het direct uitkomt. Wel een mooie aanvalsslag van Harmen. En zullen we Langwaar nou rechts in beeld komen. En die liet het toch de tonnen te berinnen kennen. Maar ja, dan moet er net het tuig van Akkermoer heen krijgen. Nee, en de jouwer kan er gewoon op bakboord. Maar die zullen ze correct net rieken kennen, denk ik. Het voordeel is wel dat de volgende tonnen is bakboord om. Dat betekent wel dat Akkerum dan aan de binnenkant zit. Maar Langwaar dringt on. Ja. En liep het mooi volle gang. Ik gewoon die tonnen bezielen te kennen. Dat door ze keurig. Dat kan makkelijk. En ook is er waarschijnlijk een correct voor Akkerum wel rennen. Zo mooi even troszielen, hè? Ja, dat zij aan binnen. Maar ja, daar komen straks. Je ken ik net de 4 troszielen. Want daarachter komt de jouwe rikkel aan. Ja, je doet het al even. Maar we noteren wel. Langwaar, jouwer, Akkerum 5. En de jouwer had een vrije romte om die tongoer te ronden. En luidt op het 6e plak. Maar drinkt on. Daar zit nou de street. Hier ligt de street al haast voorbij. Grauw alweer om de onderste tonnen het kruisrak in. En dan hebben we hield hij wel oer, ja, dat die boeien versleept worden kennen dat je niet in het kruisrak zit. Maar als Grauw zou het zielt, dan zit er straks voor de commissie. Hij is altijd wel in iedere baan een scootje in het kruisrak. Ja, nou, dan valt het nog wat daarheen. Dat is het voordeel van de zandloper natuurlijk. Hè. Hij is 2 kruisrakken eigenlijk. Hij is 2 banen, omdat het met 4 tonnen werkers met een linker of bakboordlus en een stuurboordlus. Dus die stekken nou voor de bakboordkant naar de stuurboordkant. En dus is de bakboord onder tonnen en de stuurboord boven tonnen. Hier krijg ik wel verplaatsen kunnen, nog net meer. En, ja, hier wordt het wel een beetje ont hier van de man te scannen. Ja. Nou, zullen even hier. Het midden van de wedstrijd. Kan er al even gecommuniceerd worden met het publiek op de kant. Even zwaaien. Ja, we zitten nog weer in het kwarte kruisrakje. Bij de andere Lemster wal. Het lijkt toch dat Wien je wel. Of ze hadden ton denk ik wat versleept. Want het is een volle kwarterslagje. Ja, nou, we krijgen wel een kwartslagje. Maar ze komen stuurboord gewoon leger uit. Dus dat betekent dat ze bakboord heger uit komen. Zo betekent dat de Wien iets oostelijker gang is. Wat net de verwachting weer. Dus je zou het naar het noorden gaan. Iedereen van een midje. Ja, ze konden die slag niet krijgt toch volle via naar de kom. Ja. Naar de invaart van de Lemmer zetten kennen. Ja, dan wordt het wat dichterbij te komen bij de Zuidwest ook. Maar ligt dat gezichtsbedrag. De oude Rinus de Jong.
mooie wedstrijden gaan. Wat mindere wedstrijden gaan. Maar wel het hele kampioenschap in de onval. Zit op een 6e plek in het klassement. Ja, samen met Akkerum. En daar zit ze in de wedstrijd zit ze nog achter elkaar. Dus dat is wel een mooie strijd om dat 6e plek. En ik kan misschien ook nog naar, iets naar boven zien. Dat, dan de eerste is Ljout iets dan zien komen met de huidige tussenstand. En ik moet zien dat de Zuidwesthoek op zich toch wel qua snelheid en hechte wel mee komen kan. Als ze er dan één keer uit binnen, zoals nu op de 2e plek, dan qua skipsnelheid dan is het wel prima. Dat was Bluestar net. Dan zoest er al dat er in een zakje. En met name als ze echt in de wel matten. Maar je skip, ja, dan verliezen ze het en dan bedaren ze het achterin. Maar als er een keer voorin zit, dan kunnen ze daar best wel constant blijven wat ze nou het vrije wien hebben. En waar komt het dan, dat ze het verliezen als in duel binnen? Nou, dat zit hem deels in een stukje handling. En dat is wel op het goede moment even hoe staag geest en als die hoe staag eigenlijk precies goed doet. En het voordeel is nou wel met deze baan. En daar zit net een heel soort avontuur in. Als dan een keer voor het best, ja, dan kiest ik wel voor het blauwe op. Want zag er binnen verschillen tussen die skippen dan net. Ja, achterom zien. Maar dan moet je haast de verrekijker er wel bij, hè? Want Grauw leidt al haast een hele kilometer ver op de nummers 2 rijden. En liep het haast al een ererontie voor het publiek te maken, maar Safi, je bent er nog net. Helemaal is karrelt ik wat naar voren. En die zit nu op het 10e plek. Leider in het begin heel mooi bij met de 4e plek dat ze omkwamen bij de bovenste tonnen, toen naar 14 en nu 4-12 naar het 10. En ik Heerenveen had het laatste plek verlitten. Dat het goed zag, leidt zelfs kampioen van vorig hier op het eigen thuiswedstrijd werd er op het laatste plek. Dan ben er achterin toch een heel soort wisselingen west. Ja, wat kunnen we hier nou nog over vertellen? Hoeveel superlatieven en wat over de Grauwsters. Ja, maar het kunnen tonnen net in één keer rennen, je moet zien. En het signaal zal dan ik van Albert kan werden, van Albert Visser, zo van Douwe om te draaien. En dan heb ik in twijfel in één keer draaien, even een klapje stuurboord ophellen en dan het laatste stukje bakboord bij naar de tonnen. En ik precies goed heen zullen draaien, maar ze lees ik vol stuurboord. En dat team is gewoon zakgoed op elkaar inspelen. Draaien ook tussen Douwe, Tammo Oosterhof adviseur en Albert adviseur, adviseur. En dat doen ze gewoon heel goed. Langwaar, die had in dat vlade Wiense rak gewoon Akkerum heel nog van de maaskode, hè? Ja. Het is ik net boord om het tonnen. Nee, er zit gelijk al een 4 skipslengtes tussen. Mooi te zien. Jan Wout had een aanvalsslag die op Zuidwesthoeken. Zuidwesthoeken deed helemaal reactie in beeld. En daar trek links van wie Jan Wout die jeder regang weer naar de bakboordslag. Die daar een aanvalsslag op die had. Want dat is mooi dat ze dan het vraagbeeld gaan. Hè? Dat ze zeggen van Grauw, hoe die de winden krijgt. Jan Wout weet van in de regel was maar 1 keer door de win. Maar zoals niet, nou die slag is mast toch nog een keer. Dus dan kan ik het die jongen van inzetten. Ja. Maar het lijkt ik wil dat Starem hem de volle heger had bij de wal de win. Maar hier zeggen we het gele
aaigele kopje met de oranje wimpel, Liederswimpel van Grauw die hier weer om de bopperste tonnen in het draait. En die wimpel die hing het er al uit vanaf het begin. Ja, nu komen ze direct de Lemmer en wat zijn komen. Dan kunnen ze wel eens het zien komen op dat heel winste stuk. Omdat met name deze oerstek van de stuurboordpoort naar de bakboordpoort is gewoon is kwatter. Ze hebben een voorrang, dus Lemmer en wat zijn zullen er achter de al moeten. En misschien met Heerenveen ik nog wel. Nou, dat is achter de al gaan, maar Lemmer en wat zijn met er achter de al. En dan ben wij nieuwsgierig hoe het erachter zit. Want het is toch een mooi kruisrakje worden daarachter. Ja. En het lijkt dat dan wordt hem net zo fijn krijgt. Hier zitten we wat in de middenmoot. Die nou pas het kruisrak ingaan. Ja, handjes. Een heel soort handjes. De Zuidwesthoek, die liep ik hier wel van te profiteren. Ja, nou wat is alweer door de wien. Ja, Wolmergang. Wolmergang, ja. Ja. Komt hij wat dichterbij. Nou, even bepalen wat de Zuidwesthoek doet. Wanneer draait hij? Want die kent de ton ik net berennen. Nee, had hem wel wat heeg daar nog op het bakboord. Ja, nou wat zal er direct wat uitvallen op het stuurboord. Dat doen ze precies goed. Dan beziek je in de baan van de wien te lezen. Dat krijgt de wien wat negatief invalt voor Jennewaard. Ja. Dat is de tactische verdedigingsslag. Ja. Maar het lijkt het wel dat het is moeilijk te zien van hier al. Ja. Maar dat Jennewaard onder die wien terug is. Maar ja. En houdt ik gong, hè. Zullen we goed onderweren. Ja, maar Zuidwesthoek zit er mooi tussen. Ze zijn wel vrije wien, maar... Ietsje de draai dan in de Jennewaard er helemaal last van gaan. Ja, maar dan weer het gevaar misschien was dat ze hem naar boven knippen kent hier. Maar Jennewaard drinkt aan. Dit is een mooie street. Jennewaard drinkt aan. Gong dongen verloren. Op het voordek, mooi het handje. De Ingen die helemaal de hele tijd omheen zit. Paar graden nooit uit naar onder de boppen. Ja, hier had Jennewaard toch last van. Ah, wat mooi te zien hoe rustig het Siebrunnik bleef. Hoe het hele kampioenschap al met de jonge ploeg. En echt wel wonderenswaardig hoe goed dat ze daarmee omgaan en hoe goed dat ze ermee zielen. Je valt die wind toch in één keer even oorzien, hè? Dus je gaat Zuidwest ook precies op dat stuit ik door de wing in. Ja, en dan pak ik nog even mij op stuurboord. Mat ik nou iets verder? Het is voor de Lemmer wel frustrerend natuurlijk. Hè? Op papier, op voorhand bij de kampioenskandidaten Lemmer en Grauw. Dat Grauw dan in het Heelwingse rak voor Lemmer, Delgeert in het oren Heelwingse rak, die gewoon een hele baan achterleidt. Ja, want we nemen maar weer eens even een tussenstand op. Wiels de Zuidwesthoeken hier om de bopperste tonnen gegeerd. Op een tweede plak, Grauw weer natuurlijk in. Derde plak, Jennewaard, Fjouwer, Langwaar, 5 Akkerum, 6 de Jouwer, 7 Drachten, 8 Ljouwert, 9 Snits, 10 de Helemannen, Alvehuzem, 12 Jervingen, 13 Waard-zijn. En staat nou liek het op het allerlaatste plak, 14e plak, de Lemmer. Maar we matten nog om de bopperste tonnen en dan nemen we ze dan wel weer eens even een keer op. Zeker wel weer de Heerenveen. Ja, maar we zeggen wel dat er commissie bezig is, hè? Ja. De boei
de tonnen, Zeewind Fries natuurlijk, wordt versleept. Doos het veen, virtueel. Ja, totdat ze van 14 in de tolvergang binnen ben zo weer op een 10e punt voor Jenne Woord op het tweede plak kwam. En dan is het dat Lemmer van het podium valt. Ja, zoals ik zei, het is nog 12 wedstrijden in de dus dat kan alle kanten nog uit. Maar zeker voor Jenne Woord wel heel erg knap, ja. Nou ja, en je kan in elk geval constateren dat de nummers 1 tot en met 4 gewoon behoorlijk in moeten scoren. Nou, dan noemen ze 2 tot en met 4. 2 tot en met 4, ja. En dan 4 en 6, Akkerem en Jouweren. Doch ik wil weer goede zaken. Ja. Nog net het kampioenschap van Jappie Visser. Hele wisselende resultaten. Op Eerlehuizen zielden ze mooi, maar daarna weet ik weer mis. Ja, nog wel een mooie aanvalslag die in richting het 8e plak van Ljout. En dat benijd hoe dat uitpakt. Ze hebben voet om het ton bij de krijg regang. Dus voet in die bakboordslag eigenlijk hetzelfde wat Jenne Woord ik die. Die gaan nou stuurboord naar de tonnen. En Ljout en Drachten en Jouweren die hebben wat verder trozet. Lang waren die hier echt tot het wedstrijdwetter. Ronde van het wedstrijdwetter met die gele tonsjes, toch ik? Ja, dat hier ze van de Monnik zijn. We kunnen die lijn erin gooien. Want het is net dat het er ontjip is achter die boeikes. Maar ja, dan kunnen ze de wedstrijd wat spannender maken. Ja. Maar ze kennen de slag wel heel naar die ton, hè? Ja, keurig 4e plakje. Dan zult net daar al, dat kan een hele mooie slag ervan. Zo dan inderdaad een kosting van Drachten en Ljout. Ja, en van Akkerem en de hele man, hè? Ze lezen hoe stuurboord. We hebben ze gelijk wel in beeld, want dat spelletje al achter het lange scootje. Daar Drachten en Ljout. Die ben helemaal de slag naar de Gultagong. Ja, en dan kan je met name de hechtverschil zijn, hè? Want je komt Heerenveen al hoe stuurboord. Ik zal er nog wel achter Delgi in, maar dat is weer de nummer 12 en Drachten en Ljout. Dat weer de nummer 7 en 8. Dus die heeft gewoon echt helemaal in de verkeerde slag zitten. Als we nu rechts draaien in beeld, is daar nog een strijd tussen de scootjes van Akkerem Snitski. Vol achter Akkerem Delger. Maar der Huzum Jouweren, die zitten daar nog weer voor. Maar daar sjuggen we Snits en Akkerem. Ja. Snits had een hele mooie slag die in. En dan zit er in dat net al te lange kruisweg nog een heel soort strijd. Ja. Moest wel achter Akkerem trot draaien, maar had een gong. Ja. Zielt er onderuit. Mooie baan. Die had hem toch wel onder praat. Hele Huizen liet het heel mooi zijn mijn tweede plak. Maar verder is het een heel karig kampioenschap. Maar mooi dat ze zag van het 10e plak, de 9e plak, nou naar het in ieder geval een aanval door op de 5e plak van Akkerem. Dat is heel correct net slag hier, want Akkerem kan al de win. Ja, maar dan de volgende route, dan zit ze erbij. En van achteren hebben ze wel wat rond liggen. Want Jouweren ligt er wat uit te vallen. Die ligt het zelfs wel. Die is in de strijd met de hele mannen. Die heeft een hele mooie slag die in had. Die had dezelfde slag die in als net. Dus met name de laatste kruisrakje hier voor de wal van Lemmer is toch wel waar de wisselingen zitten. Ja, ik heb het mooi zien. Akkerem had echt heel goed win. En Snits, ja, die heeft gewoon de volle meter zield. Maar die koelpas draaien. Nee, dat Akkerem draait hier. En dan kan Snits mee, ja, die maakt meer meters. Maar ook meer snelheid nou. En die snelheid neemt dan mij in dat heel winst stuk naar die onderste tonnen. En dan
Nou, Max die klaar voor de strijd in het volgende kruisrak. Dus het is er al even zien hè, dat Akker met in het wie als eerste bij de eerste tonnen. Maar kon ze dan net volhouden dat ze gewoon op snelheid en hechten verliezen. Dus die zullen ook net heel gerust achterom zijn als het net. Nee, die eindigen uiteindelijk op het tiende plak, Juster. Ja, dan ben je wel wat zoer. Ja. Want het verhaal is altijd de hele week bij de start mee erbij wezen. Ja. Nou, dat ben ze. En dan zak je ze toch naar achteren. We nemen ze maar even op. De skippen die ontnauwt daar om de bopperste tonnen heen naar binnen. En dat is Grauw Ien. 2 Starem. 3 Jennewoord. 4 Langwaar. 5 Akkerem. En 6 Snits. En dan schuren we nou de hele mannen die een hele mooie kruisrakzielt had ik. Die pikt ertussen bij die jouwer. Die jouwer die er 4 te grote boog omheen draait. En gewoon het gat vallen lid. En dat lietse tuigje van de hele mannen. Laat het gewoon dat grote tuig van die oude uit. En daar is ik, jou het alweer, die dan nou op een joggende plak eromheen gaat. Maar heel knap van die hele mannen. Met die bopperste tonnen kwamen ze als vierde aan. Uiteindelijk was Fietje eromheen, denk ik. En dan alweer als zonde. Maar het is echt een kostengang van Drachten met name. Niet van het... het zesde plak. Zonder plak kwam hiervoor. Die is nog in de strijd met Heerenveen alweer. Geen man op boord. Gewoon recreanten in het water. Het is mooi waar. En achter Ljouwert is het nou Huzum dat om de tonnen draait. En in die is het nou gele ik. Dat het Drachten is die je slachtoffer van worden is. En op het 11e plakje draait. Daar. Ja, het ving wel wat in de opmars, maar ja, 12e plak. Ja, maar ze halen een oude loeker van Fietje. Dus alles wat ze zielen nemen ze mee. Dus elk puntje wat ze nog hebben, is dus gewoon mee in de helft van die punten nou in het klassement. Dus ik geef mij Blues nog steeds op de 2e plak staan. En dan, stel ze kennen naar 11 of net zien, dan komt ze wel wat steviger te staan. En dat maakt de kansen voor de laatste 2 wedstrijden weer iets groter. En dan heeft een iets grotere voorsprong om de 2e plak te verdedigen. Want Jenne Wout had een 11e plakje als minste. Hè? Ja. Dus dat scheelt dan toch wel wat. Het is net een grote buffer, maar Lemmer had ik al een 4'tje staan. Ja. Lijkt het ietsje meer wien komt. Hè? Hier is tenminste in deze hoeken. Ja, tenminste met wetter al. Het vleugeltje van Jenne Watersjen zit er wel wat wind. Ze wil in de hechte zitten achter de Zuidwesthoek om. Maar heel knap ik van hoe de Zuidwesthoek een stand houdt. Want die afstand... die wordt Lietser. Ja. Zullen hem voor net bedriegen, maar wordt ook net groter. Nee. Het wie een 400 meter en het is nu een 320. Dus... Grauw die ik de tussenklap maakt. Volgens mij krijgt hij een beeld te zien die te lang warstrakjes ik maken. En ik wil Heerenveen die ik heel win naar die onderste tonnen. Terwijl die oorskip maar verder win erheen gaan. Dus die er echt mijn avontuur heen. Dus die zielen wat naar de wien tas, zal ik het wel. Dat ze dan aan of zit ze bij zo'n loven met Drachten. Ik kwam volgens mij naar krijgt hij een beeld Drachten. Ja. Drachten het veen. Drachten brengt het veen heel naar voort.
Ja, de wiezer van misschien 2 in de achteraan. Daar zullen toch deze skippen Huizem van profiteren. Die leidt er al voor natuurlijk, maar ja. Nou, de is al wat draaien, dan zeg ik de hele mannen krijgt er last van, want de Huizem rent daar zo heen. Eerst is de Grauw die hem al weer van voren krijgt. Nee, dat is zo reegang binnen, dus de wien die dwarrelt wel wat, maar er zit wel wat meer wien. Draai alweer naar bakboord. Ze moeten hier toch een extra slagmaatje nou. De cruiselak loopt er mooi in. Toch dat de organisatie ontslepen was dit. Maar ik omdat de wind verhoort. Wat valt mij mooi in huis is het zangles volle smeller meidje. Zo lekker het. Ja, nee. Dat is zeker weer. Ja. Ja, zeker die bovenste tonnen mooi op een wienlijn. En dan met meerdere klappen gaat Grauw nog omheen. Dat is voor de wedstrijd ook mooi. Het is net alleen nog concentratie bij de skippen, maar en de skippers en de bemanningen. Maar zelfs ik bij de wedstrijdcommissie die is heel tijd om het peilen wat door te wien. Waar met de tonnen heen. En waar een heel groot god mooi de achterrijslijn had en die beetje tussen de top en de achterrijn in zit is Langwaar Harmen Brouwer. Wils. Jenne Wout heel tijd wel de aanval kiest. Toch wat oren slagen dat als de Zuidwesthoeken. Grauw helpt nog een slagje op uw bakboord. Duidelijk meer wien. Nou, terwijl deze skippen krijgt nog heel inzielen. Hij is nu tot de loerte erin via de wien. En volgens mij is de hele mannen daar wordt het slachtoffer van worden. Van het eerste stuk heel wien weer. Die leidt er nog wat onder. Hier Grauw die het nou de draai zet naar de bovenste tonnen daar. En zullen nou een stuurbord in één keer rennen kunnen. En dan zielt Grauw straks wol in een orak. Maar haast voor de wien op. Mooi de achterrij van het veld. Hè? Ja. En dan mag je ik nog concentreren. Ja, nou zeker, want dit is lange rak. De rak is wat kwatter. Nog is er net bij Lemmer en wat zijn die in de buurt komen. Nou, die route hierna, als ze van kwart naar het lange rak in dan. Wat fenomenaal hoe zij dit kampioenschap zielen, als Grausters. Steekt geen maat op. Zij nemen ze het aan. En we nemen het nog maar eens een keer, want virtueel lezen ze nou op kampioenskoers in. Kennen ze nou Joert al kampioen worden. En dan moet Harmen Brouwer, nee, Sietse Brouwer van Jervingen nog een heel eind op heli. Wil je het dan nog even uitstellen om het morgen? Want dan kunnen we er haast wel van uitgaan. Ja, maar dat zal Joert wel in. En dan is 2 dagen voor Snits. En dan hakken we door de finale op Snits. De Grausters al kampioen. Ja, Streets heeft me dan maar erachter. En dan omdat Sander platje hinnen.
Akkerum is net strijden om het vijfde plak. En Ljout, Jouweren en Huzum en de hele man om het zanderplak. Het lijkt het zelfs dat Ljout dat nou weer pakt. Dat is verder wing. De hele mannen die er toch knap om die tonnen kwam, wij voorbij vinden. Ja. Eigenlijk mooi zijn heeft ja, de de concentratie van die alle vlaagjes maar op te vangen. Het is net die voor hier linksboven in beeld een aanvalslag doet op Akkerum. We beneden dat Akkerum dan ook die ik mij draait. Dus dat is nog net. Wierook, moet gaan waar de wien wij komt, via de wien. Ja, zo net zei ze de boze geesten te verjaaien, hè, want dat had al lang dienen. De goden zijn hun goed gezind bij de Grausters. Ze loert het er net in, dus het is net helemaal voor de wien, of die wien varieert steeds. Er zijn heel wien de vakker wat bij hingen. Net zo druk in de vak. Nee. Heerenveen die dat loefduel van Drachten verlenen had, of Drachten die het won had van Heerenveen. Drachten weer direct voor bij de vorige tonnen. Lid wel een gatje. Het vind je een beetje heger op. En dan kunnen wij Wiels het vind je om de onderste ton heen gaat even weer het klassement op maatje, want ze binnen lezen alweer aardig op volgorde. Dat is Ingegrauw dus. 2 Starum hield hij 3 Jennewoord. Daar zit weinig verhoring in. 4 Langwaar. 5 Akkerum. 6 Nits. 7 Ljouwert. 8 de Jouwer. 9 Huzum. 10 de Helemannen. 11 Drachten. 12 Heerenveen. 13 Lemmer. En we nou een achterste plak, naar het achterste plak zakken is het wat zijn. Heel knap van ook de groot met de Zuidwesthoek om de plak zo mooi vast te houden. Ik gewoon goede slagen. Jennewoord had het een beetje proberen om aan te vallen op de tweede plak, maar dat pareren ze knap. En het gaat maar grauw wordt misschien wel grutter. Dat is wel een heel eind nou. Dat liek krijgt even dat ze wat dichterbij kwamen. Met het is nou haast zo'n 150 meter. Dan zet je, als het nog even trok gaat, want zit nou oor in de wedstrijd. Misschien de nummer 2 hak het dan oor. Op een kilometer afstand. Dat kan samen barren, hè? Dat, ja, die Grauwster zit helemaal in de flow. Alle slagen die ze meidje ben goed. Qua handling gaat goed, concentratie bloedt goed. Ja, echt heel knap hoe ze dit kampioenschap zielen.
En ik meer dan terecht kampioen. Vol een toeter, maar nog geen finish voor de Grausters. Die alweer onderwijs binnen. Nee. De Bobste Tonnen. En dan moet ze straks rekken houden, maar de smarige wien van de achterblijvende skippen. Ja, nou, dat is een beetje zoals dat Jaapie Vissers vorig hier op Staren met de eerste plak verspillen. En dat hangt er wel over een bijzondere truc van Langwaar met die gijp. Maar dat was eigenlijk natuurlijk voor Jedder, want Snits leidt toen voorop. Maar die kwam in de achterrijn van achtersten en die hier gewoon heel soort smarige wien. En Langwaar kon toen door dat helemaal dichtzielen. Toen maar meer gang om die tonnen komen. En ze had de eerste plak pakken. Maar dat zal nog niet gebeuren. Het gaat in Zagrut, de nummer 3 en dan die is om de bovenste tonnen, terwijl Grauw alweer om de onderste tonnen is. En ik dan van het vierde winst raak. Want ja, Langwaar ligt het hier januari te pakken. Ja, dan hebben we hier toch even wat spanning in het wedstrijdje voorin. Dat wordt even praten. 100 meter. Nou, die ging juist al winst in Bijlkoor natuurlijk. Toen het Langwaar een rondje draait. En gang er volgens mij van een vierde plak naar een 14e plak uiteindelijk. Daar zal nog even nog refereerd worden. Ik weet niet precies wat er juist afpraat is. Maar er weer wel wat emotie bij. Ja, en dan denk ik wel benijd hoe dit hier precies kon is. Want we krijgen een beetje te let. Want het weer natuurlijk Jenna Wout dat er hoe stuurboot lag. En Trodde wie moest. Ik net erachter de Elgong. Dus je waren even een wasgang uitdeeld. De beste let Trodde Wien. Dat hij dwong Jenna Wout Trodde Wien. En het liep erop dat we net helemaal reglementair ging. Dat er een heel iets. Want dan lezen ze op bakboord. Hè, de Langwaar. Ja. En dan moest je gewoon trossielen. Hè, als ja. Ja, want zij moest niet trossielen, want zij moest naar een stuurboord daar draaien. Dus, nou, heel knap. Langwaar toch wel best wel een eind achter Jenna Wout nog. Zat ze lijn en die. Nou, nu heb ik al een gatje slagen, omdat ze gewoon met gang hoe start kon. Jenna Wout die natuurlijk niks bij draaien moest. Zuidwest ook een shots Langwaar gewoon komen, of is die al bij de tonnen? Ik denk, ja, Zuidwest zoeken met uitwikken voor de cruisende skippen. Die kennen nog net bij de tonnen wezen, dat bestiert niet. Nee. Dat gatje is ik nog wel een aardig grutje. Maar die had al last van de achterhoede. Ja. En dat, nou ja, dat gebeurt net zo vaak bij de Zuidwesthoeken. Dat mag we gewoon eerlijk in wezen. Ja, in de middenmotor nog wel een soort strijd. Want met tussenklappen en... Er zijn een heel soort wisselingen. Want het lijkt ik dat Snits nou weer een volle mindere slag maken had. Kijk je even naar de top. Het is Jenna Wout die zijn positie verliest. Gewoon Langwaar. En dan ben we, ik benijd voor het podium. Dan zijn ze nou weer wat achteruit zakje. Maar het gat achter Jenna Wout is vanzelfs wel weer heel groot. Daar zit Akram. Die loopt op een 5e plak. Maar ik had wel wat meer win. Zeker Jouwer en Ljouwert die echt wel win knap in de zeil. En Snit die voor een aanvalslag hier bij onderste tonnen richting Akkerum, maar dat pakt helemaal verkeerd uit. Het kost hun Jouwer en Ljouwert sowieso. Die het passeert binnen, misschien nog wel
Akkerum om de tonnen. Daar achteraan een heel soort gong nou. De Jouwer. Die zielt dan op een 6e plakje. Deun erachter is het Ljouwert op het zandenplakje. Mooi om zoveel wisselingen in wien en water te zien, hè? Want Ja. sjur eens even aan. Ja, Snekerpan. De hele mannen die het Huizenberg inhalen had, dacht ik. Er is een hele mannenscode, daar krijg je in beeld. Heel lang voor Huzum, ja. Bijzonder hoeveel wisselingen er achter de nummers 5 zitten. Wat ik al een heel gat hè, tussen Langwaar en Jennewaard. Het verbaasde me juist wel toen Langwaar dat rondje draaide. Toen ze van Fjouwer naar uiteindelijk 14 gang, dat ze net weer naar voren kwam. Nou staan die ze verleden naar de nummer 13, die waren ik grutter. Terwijl dat ze nou heel, misschien iets minder, maar de omstandigheden ben net heel oors. Het is toch wel vrij snel weer een gatslag naar Jennewaard daar. Ja, en ik van het zand de plakje komen. Hè? Ja. Want, is dat dan volledig mentaal? Dat je gewoon zo'n... Ja, nou ja, het bloedt natuurlijk altijd een mentaal spultje. Want je bedenkt zelf welke slagen dus dorst. En als dan bedenkt dat het verkeerde slag dorst, ja, dat komt wel bij jezelf bij. Dus dat zal dan net helpen. Maar het is wel de kunst als de fout maakt, dat die zo snel mogelijk afherstelst of in ieder geval wel corrigeert. Maar dat is er net in hingen blijft. En dat vond ik wel mooi hoe de wedstrijdleiding juster. Die maakt een fout. En dan ja, moest het of herstellen of net. En daar maakt ze wel een beslissing in. Ja, en dan ben 14 skippers. En dan ben er 14 meningen. Als dan voorin zit en de wedstrijd weer terughellen zoals verdragen, dat is hartstikke sneu en dat is hartstikke waardeloos. En alles wat er maar bij komt. Maar ik denk, als het het totaal neemt, als alle 14 meningen wegen zoers, dan had die wedstrijdleider een goede keus maken. Maar, En wat ik wel knap vond, want ik bedoel, er weer ongeveer al 40 minuten verstreken op mijn stuit, toen ze toen aan het zielen werden. Ja. Ze lieten zich net opjaaien om snel de start er weer in te lezen. Hè. Ze hadden alle rust en concentratie om gewoon goed de lijn erop na. Ze net gek maar je liet het tot het tijd. Nee. Grauw. Met stip op 1. Ja. Alweer bij de bopperste tonnen. We gaan straks mooie beelden zien van het grauwste scootje dat dwars trode efteraan van de vloot in de Sielemat. En dan maar ze nog even opletten. Ja, want ik denk, ja. Ja, zees nou. Nou, volgens mij draait hij weer wat en profiteert Langwaar daarvan ten opzichte van de Zuidwesthoeken. En die kan echt wel, in dit soort. Dit is mooi te zien. Ze lezen in je lijn. Er is nog geen in trode Wienwest. Nee. En de Zuidwesthoeken komt volle leger uit dan Langwaar en ik Jennewaard. Ja, Want het zou wezen kennen dat Langwaar een onvalslag doet op de Zuidwesthoeken. En had hij het dan te let jongen of ga je gewoon pech? Nee, je doe je niks van. De Zuidwesthoeken zijn er doe je net vol achter je pakken ze hem gewoon volle heger op. Hij leidt er nog wel voor, hij kan direct nog wel draaien. Een bakboord, dan zullen er misschien nog wel verdel kennen. Maar wat zal er tussen zitten in hechten, dat is wel 100, 150 meter. Nou ja, dat kreeg Langwaar en in de schootworp. Het is ik zei van die desteen bleef en hij klimt maar heger, dan wordt het gaat in breedte. Ik hield het grutter, hè? Ja. Want dat zien we nou wel. Ja. Goed en Langwaar. Ja, dat is zo frustrerend als er dan lijst en als just. Nou met Langwaar ik een beetje houden, maar die had daar een hele mooie streek wien aan. Ja. Ja, ik als die nou dezelfde hechte ziel als de Zuidwesthoeken. Dan ziel ze gewoon mij. Maar ja, dan ziel ze gewoon 100, 150 meter minder.
Dan is het maar de vraag hoe vier de Zuidwesthoeken die slag trots zetten kennen. Die is nou Trodewien dat hij de ton wol berinnen kan. Want ja, daar zit je nog mooi, hè? Ja. Het is wel Zuidwesthoek ook nog wel bakboord. Maar ja, Langwaar zal er achter de el gaan. Ik verwacht je net dat de Zuidwesthoek die ton in één keer rennen kan. Omdat je die gele boeikjes de del heen haalt om ervoor te zwaaien dat er een extra slag in zit. Dan of Geert Harmen de voordeel. Hij gaat Trodewien zeker. Hij draait mee. En is dat verstandig? Ja, dat zullen we direct zien bij de tonnen. Dan is het misschien, zit hij te volle op de lijn. Dan zit er net volle romte achter. Ja, hier Drik achter de el kennen, hè. Dan, maar hij kan hem misschien ook wel bezielen, hè. Ja. Hier is Street. Maar als hij hem bezielen kent, dat soort budgetten dat. Maar dat liep het mij heel moeilijk, maar. Dat zou mooi worden. Hij moest stuurboord heel mooi houden en dan op bakboord nog een keer heel mooi. Maar als je zal beide een slagje meidje maken. En dan houdt natuurlijk Langwaar vrije wien op deze manier. Ja. Jenna Wout, die kiest ervoor om zo vier mogelijk die gele tontjes om te kroepen. Maar hier is het spannend. En dan hebben we het oedernoemers 2, 3 en 4. Zuidwesthoeken, Langwaar en Jenna Wout. Ik Langwaar een aantal graden hoger dan de Zuidwesthoeken. Maar de tonnen berinnen ze net. Nee. Ja, nou met de Zuidwesthoek in duel. Moest ik straks ook zien, Zuidwesthoek met hem had er een vlaagje in, moet hij hem omheen sturen. Het mooiste is dat het schip dat zelf onjouwt en zelf docht. En ze krijgen wel wat rommer. Tonnen zullen ze net rennen kennen. En Langwaar gaat heger en heger. Ja. Maar Zuidwesthoek die bepaalt hem eigenlijk wanneer de draaibeurt in. Of Langwaar met draaien en erachterlangs. Maar die rond, dan is er wat meer rondte. En daar kun je er wat van profiteren. Want die zal waarschijnlijk stuurboord hier achter de el gaan. Best wel rom. Zodat die misschien aan hoe bakboord bij die ton uitkomt. Mooi Ingen. Dan wat er hun nog 2 keer Trodewien. Ja, en Jenna Wout in je keer. Ja. Dus ik moet zeggen, Langwaar kan wat heger. En een mooie street. En zeker als die een duel beest en de ene kin wat heger dan de oren. Dan, zoals Langwaar die koen wordt heger dan de Zuidwesthoeken. Ja, dan kan de Zuidwesthoeken net zijn eigen koers bepalen. Dan maakt die noodgedwongen wat heger en dat gaat dan met name ten koste van die snelheid. Maar hij had hem nog in de tangen. Ja. Langwaar had geen romte om te draaien. Maar komt er heel dichtbij. Maar ja, straks hoe de oren boeg, dan hield het op het oren. Dan luidt waarschijnlijk Harmen Brouwerboot aan boord, maar het gotje is er nog. Maar het wordt lietser en lietser. Ja, dit wordt. Vanuit dit shot dan lijkt het weer oors. En nou ik zie van hoe snel komen die scootjes op gang, want dat is heel wichtig. Jonge Jan. Ze met bakboord om. Nou, ja, die zit er, je herkent. Zo wel heel breed. Ja, hij knipt hem op boppen. Ja, en dan had hij rond om te draaien. Ja, het lijkt toch dat Auke de Groot onval van de jonge Jan voor eerst afslaan kan. Die houdt nou ook wat uitschieten wie nog een Langwaar. Ja. Ja, dit is ook alweer in het voordeel van Grauw, hè? Meestal die afstand wordt maar groter en wordt maar groter. Want die zal haast bij de onderste tonnen wezen. Daar Boppien, daar zullen we de street. Ken jij nou wat wel in één keer die tonnen hoor? Dat lijkt ik net. Die moet hem wel heel gunstig krijgen. Daar is Jenna wat, oebakboord. Ken die de tonnen. Nou, dat misschien mooi een opzetterke en dat de wien wat gunstig draait.
En dan sluit Jennewoord keurig weer aan. Ja, die maakt natuurlijk ook het gebruik van de street van deze twee. Hè? Ja. Maar... Maar met echt de rug in de winnen. De rug in de winnen. Ik weet nog wat smarige wien van Langwaar. Maar alle gang. Zwart er voorbij. Ken ik het zien aan? Oh, dat is net iets nodig. Nee. En dan ben ze alweer druk aan het praten. Jennewoord en Langwaar met elkaar. Er binnen nog wat rekeningen die vereffend worden, maar te lieken het wel. Maar het is de Zuidwesthoeken die nog correct voor deze twee scootjes is. Jennewoord en Langwaar. En dan is het straks maar correct waar boord aan boord is. Ja, nou het is stuurboord om. Dus het bovenste schip, dus in ieder geval Langwaar, die zal dan het voordeel hebben. Voordeel hebben. Ja. Mooi street. Ja, hartstikke mooi street. Ja. Ja, net de street waar de Zuidwest ook op zitten wachten, want die lijn best wel 7 op de tweede plak. En dan wordt best wel 7 op de derde plak. En laten we maar eens even nemen. Het is bad wat wij al verzijn hielden. Het grauwste scootje loopt 1,2 kilometer voor op de nummer 2. Ongelooflijk. En hier draai je zo weer het kruisrak in. Naar de bopperste tonnen en dan ben wij benijd hoe lang deze wedstrijd nog trok heeft. Daar is de finishcutter. Hij loopt nog net op plak, dus we zien nog gewoon lekker terug hier in de Lemsterbaai. Lemmer in de wedstrijd organiseren door de Ljouwerter Commissie. En dan maken we maar eens even een liets tussenstandje op. Alhoewel er nog een heel soort scootjes om de bopperste ton heen matten. Maar het is, ik zou het zeggen, vanzelfs grauw op in. 2 nog heel iets staren. 3 is Langwaar. 4 Jennewoord. Maar we Hoentelsjen die zitten heel dicht bij elkaar. Dan is er een aardig gatje. En dan hebben we Akkerum op het 5e plak. En dan houden we hem maar even op. Want dan kunnen er nog alles barren in die skippen die erachter zitten. Want er zitten een heel soort wisselingen in. Als er komt Lemmer al wat naar voren. Tenminste nu die heel skoft om dat pretje in de plaklijn. Die scoren nog wel richting het 10e plak. Dat zou betekenen voor het podium dat dat direct bij ons uitkomt te zien. Dat moet dan wel eens ten koste gaan van Jennewoord. Tenminste mij nog 2 wedstrijden te gaan. Hier geen loefduels, dus je ziet hier aan de onderkant van de voorganger. Om in ieder geval te verzwaren dat de nummer 5 net dichterbij komt. Nee, die gaat nou pas om de bovenste tonnen. Want zo weet ik, het loefduel, dat als dat met 2 geweest, dan is Dirk Weringen die er gigantisch van profiteert natuurlijk. Ja. Maar het is toch wel bijzonder, Jennewoord kroper onder trog. En dan is het toch wel in één keer weer een heel groot gat. Dat lijkt waar in één keer er weer vallen uit. Ja. Ja. En Zuidwest ook even naar de loerte erin zet. Dus, en dat is best wel link, want ja, Langwaar komt wel van vrij achter. Dus die mooi net zomaar loeven natuurlijk. Nee. Maar had meer gong, liep het. Ja.
Zeg, ga je er net zo vol aan? Ga je er net voorbij komen? Want Nee, ze zullen alle, tenminste in de lang Zuidwesters zullen denken, nou, zo gauw mogelijk die kant uit en ik wil graag het tweede plak horen. En lang waren jaren wat zullen denken van begint aan dit cruiserak wel uitvechten. Want het zal dit cruiserak naar wijzen en dan in één keer naar beneden en dan waarschijnlijk voor het publiek. Ja, dat is het nice wat we terugkregen is in die dat Grauw nog in je knie boppen, Geert dan nog in je keer helemaal niet onder. En dan komt de finish erin lezen. Dat betekent dat er nog 2 cruiserakken in zitten. En er zit voor het tweede en derde plakje nog spanning in zitten. Net bij dit skip. Want ja, je kan zo wat rustiger met elkaar praten. Het is hartstikke duidtocht. Even gezellig, maar met elkaar het wetter op. Zo liep het wel bij de Grauwsters. Ja, maar wel knap vinden is zo'n kaproes zijn wel geconcentreerd blijven. Ohne eind daar. En dat, dat dwingen ze gauw. Langwaar scoot helemaal naar Staren. En daar zeggen we Grauw, die al zijn achtervolgers voorbij zielt. Welke nog in het vader in zijn rak zitten. Grauw weer onderwijs naar de bovenste tonnen. En dan zit wat aan nog wel in oorrak, maar Grauw zielt hem straks wel voorbij, denk ik, haast in dit cruiserak. Ja, Grauw zal de regen in, denk ik. Van mijn sectie zal draaien naar het bakbord achter Janne Wardel. Ja, ze zijn bakbord uit. Zij zijn nou bezig maar op te letten van waar hebben we de vrije koers, hè? Ja, gewoon vrije winwestje druk. En dan het is zeer het enige wat er nog gevaar wezen kan is een winwak. En dat is gewoon echt compleet geen win krijgt. Nou, daar waken ze gewoon voor. Ze ziet gewoon een goede win. En de wien bouwt op, hè? Zo shirt het trekt net echt uit. Nee. We winnen niet correct bij het 5e plakje van Akker en Bleun. Ondertussen is ik de jouwere om de tonnen heen op het 6e plak. Het zande is Ljouwert. 8 de hele mannen. En Jorrende draait nou snits om de tonnen. En daarachter zit Lemmer op het 10e plak. Als hij er al wat meer wint, dan krijgt Langwaar en Zuidwesthoeken en Janne Wardje win. En lijkt me namelijk qua richting, want ze scoren best wel on. En hier leidt Akker op het 5e plak. Dat is voor Ljouwert en hele mannen en Jouweren. Nou, die komen echt met gang nou van achteren heel wien. Dus dat is hartstikke zenuwachtig voor Pieter Rekker. Want Jussie Skip moet komen met Broers voor de kop. Nou, daar zit er nog wel een behoorlijk gat tussen, maar met name die tweede plak wordt aan interessant. En als Sjoen de hele wedstrijd, we hebben hier Langwaar van het zande plak komt en Janne Wardel Zuidwest ook al, zeker na die eerste tonronding al een behoorlijk rut gat heen. Die gewoon heel snel zielt van de eerste bovenste tonnen. Dus jongen dat ze 3-4 jaar inhellen, hij zegt gewoon een heel aantal honderden meters inhellen op deze beiden. Heerenveen op stuurboord en Huizenmoer op bakboord. Maar het vinger kan al door de wind en kan de ton oprennen. Maar loopt er nog heel tijd op hetzelfde plak als de vorige route. En dat is op het 11e. Dan Zuidwesthoek. Die gaat als eerste het cruiserek in. Vlakker achterom. Harmen Brouwer, Langwaar. Daar achterom. Siberen van der Wisga. Janne Wout. En nou eens even zien waar reageert. Want je zult toch in de onval kiezen straks, hè? Ja, we hebben hier met name
Jennewoord naar het klassement zal. Dus die zal net alle risico's nemen. Maar ja, wat is het risico? Want Akkerum zit er al een heel eind achter. Ja. En de Zuidwesthoeken moet dan verdedigen op 2 skippen en dat is lastig. Ja, ze zijn het. Nou, en Harmen of Langwaar heeft niks te verliezen, dus die zal vrij snel. Ik denk dat Langwaar als eerste de aanval direct kiezen zal. Nee, Jennewoord. Of die kiest voor vrije win. Jennewoord gaat als eerste rij. Komt dan wel in die vierde winst skippen, daar kun je er wat last van krijgen. Maar wel mooi patiënt. Niks net naar het klassement, gewoon aanvallen naar de derde plak. Ik ken nog wel achter Akkerumdel het shirt dat hij van dat scootje de vrije win had. En dan zien hoe vier als hij die slag trots zet. Ja. Liek het net een heel soort hecht in te zitten, maar wel gang. De vrije win. Grauw alweer bij de bopperste tonnen. En dan je nog een schilderij van winnaars onder de wand gaan wollen. Dan moet je nou maar even een foto van dit beeld maken. Want zij zijn onderwijs naar hun zandenkampioenschap. Al iets meer ontspanning op de gezichten. Ah, dat wordt nog heel groot. Het is het langste cruiserak weer Schild. Dus het is nu vierde wien of romwien naar de onderste tonnen en dan nog een kwart cruiserak naar de finish. En dan is er formeel nog even wachten, maar dat Heerenveen en Lemmer finishen binnen om het helemaal zeker te werden. Maar ik denk dat we direct bij de finish het feestje als joggen. Dan ben wij benijd naar hierachter en sjug eens even. Want hoe is het mogelijk? Sjut, Auke de Groot het dan net, of had hij hem gewoon heel? Want ze ziet nog maar een skipslengte van, maar kan sjug eens even uit hoe heeg als Langwaar uitkomt en nou, hoeveel skipslengten hebben we het hier hoor? Zo'n 8, dat is het maar. Auke de Groot van de Zuidwest komt helemaal leeg uit in het veld. Als je een verklaring voor, want ze ziet hem toch, daar zie je maar in je skipslengte tonnen, dan zit je toch haast in dezelfde vlaag. Ja, in het begin, wel, ja, die zet er ook naar achter, die zit in de smarge wien. Dus Harmen de tonnen gewoon beter aansnijden. Komt jij er in die goede wien en die kan die goede wien ik vasthouden, ja, en dan wordt er gewoon helemaal uitteeld. Maar het is wel opmerkelijk dat het 2 keer gebeurde, want het gebeurde het vorige cruiserak op stuurboord ook. Maar toen leiden ze nog wat verder op elkaar. En als je een god hast, dan kun je het verklaren. Maar ik bedoel, als je maar een 20 meter in je de oren, voor de oren zit, dan zoals dat ze zoveel verschil in vlagen, kan er ik haast net in zitten. Nee, volgens mij haast 3 keer de lengte van het Woudegamaal. Ik weet niet precies hoe lang het Woudegamaal is, maar dat gaat richting de 150 of 200 meter totaal. Heel bijzonder. Het hechte verschil wat Langwaar zielen kan ten opzichte van Starum. Ja, en dan kan dat ik nog wel eens hele dure gevolgen werden. Of het dure geval, maar ik bedoel, dan is het net alleen een Langwaar. Dan is het natuurlijk ik Jennewoord. Wat er tegenbij ziet. Maar ik Akkerum, want die kan die hechte ik rennen. Ja. We zijn benijd. De Zuidwesthoek is draait. Hoe dicht komt Langwaar erbij? Krijgt er nou ook even min. Gewoon net helemaal zien in de lengte natuurlijk. En we de Zuidwest ook wat leger stuurt, had er meer gang maken het. Maar hier er al verdel. Langwaar is voor de Zuidwesthoeken zal ik draaien om de Zuidwesthoeken straks morgen wint hij aan of get zo vier mogelijk terug om in een keer die tonnen te bezielen. Dat ben zo mooi dwaande. Helemaal zo vier mogelijk terug. Langwaar je het zielen, dan is het wel opmerkelijk hè, dat ze net meedoen om het podium.
Maar dat hebben we van de week wel meer. Maar dan scootjes jongen. Dus dan leidt het toch echt net om de snelheid van een heel aantal scootjes. Maar om beslissingen. En, misschien is het drukker gauw nou. Hè? Dat is net met mij door het podium. Tenminste net met mij door. Ik weet net hoe groot dat gaat weer. Maar... Ja, lang was het op een 8e plak. Dus die hier nog een tijdje geen illusies meer om. Nee. Maar juist er een hele minne wedstrijd. Hier is wel een heel soort ontspanning. Daar is Akkerum. Die had ik een hele orenslag die aan Starem. Die zal er nog wel achter zitten. Maar ja, dan is juist ik de hichtenverschil, hè? Ja. En ik benijd bij Jenne Wout nu het komt. Ik zal daar in het midden van het Weterhol een golfker in. Maar ik kan het net van Jenne Wout wijzen. Daar is Jenne Wout. Die komt heel dicht bij Starem. Ja, het hem net heeg. Het ziet best wel leeg daar op bakboord. Dus het is of de Zuidwesthoek krijgt hem aan beter of Jenne Wout krijgt hem beter. Dat kan net, dat zal koers passeren kunnen. Jenne Zuidwesthoek gaat wordt hem heeg. Want er moet normaal altijd 90 graden tussen zitten. Of iets minder. Zullen nog haast op een korta. Dan is het Jenne Wout die op bakboord leidt. Of zo Zuidwesthoek al del horen voor Jenne Wout. Dat zou heel betitel wezen. Nou kan Stuart toch Jenne Wout Jeijer. Jenne Wout stuurt een beetje op. Het is Jenne Wout dat ik de Zuidwesthoeken te pakken had. Maar deze twee skippen lezen nog heel dicht bij elkaar. En het kan zo wezen dat in de volgende slag de Zuidwesthoeken, als die dan over bakboord komt, die moest echt al horen. Dus deze zitten dicht bij elkaar. En hoe dichtbij komt Jenne Wout bij Langwaar. Dit is een mooie street. Deze is een hartstikke mooie street. En ik daar of Jenne Wout met heger kennen of Langwaar met heger kennen. Dat kan bijna deze net hebben we wat gaat Langwaar aan. Die gaat het voordeel, maar had die romte. Het is bakboord stuurboord. Het is Jenne Wout dat voorrang had. Ja, dit is een identieke situatie. Maar niets krijgt. Ja, dat is dan toch een foutje van Langwaar. Ze gaan wel op die Trodewien, maar ja, je verliezen ze natuurlijk een heel soort mooi. Ja, en Jenne Wout gaat ik voor Trodewien. Wil geen lijst hebben van Langwaar. Dus die gaat nog weer de stuurboordslag in. Dan liep het Jenne Wout hier toch een hele mooie slag te doen. Ja, niet krijgt wie het andersom. Ja. Toen wie het Jenne Wout die hem je een beetje vergalopeerde. En dan is de vraag, ken Jenne Wout? Ja, nee, die maakt nog wel een slagje omheen straks. Maar die komt dan straks bakboord om de ton. Maar je verliest ik Langwaar een heel soort snelheid mee. Ja, en rechtsboven komt Akkerum ook al dichterbij. Zit nog net in die street, maar die afstand wordt wel litser. Ja, dan wordt krijgt nog weer de win. Westhoeken krijgt hem weer mooi. Ja. Die draait Boppe Akkerum. En gaat hij dan weer voor Jenne Wout. Prachtige street. Nou is Jenne Wout. Kunnen we mooi peilen. Mooi de Zuidwesthoeken. Die gaat net heel snel door de wien. En wat doet Jenne Wout? Want ja. Ligt er net voor Del. Gaat hij dan nog? Nee, die gaat door de wien. Maar wat historien, erachterdel, ja, dan wist ik een heel soort meters kwiet, hè, als er achterdel is. En dan wist ik weet net precies waar de tonnen leidt. Maar nu wist sowieso boet bij de tonnen, want die mat hier er ook in beeld komen aan. En Langwaar komt eraan, ik nou weer rond. Dan denk ik een beetje van de hechten van Akkerum af. Ik neem aan dat hij er wat onder leidt, daar steekt geen les meer van huis. Maar wel knap zielt van Auke de Groot. Hier is de tunnel, die leidt knap. En dan zal Langwaar er van links komen. Dan hier Jenne Wout erachter ik net zo volle. Dan hier ik meer meters maken. Hè? En, maar ja, dit er maar rennen. Zoek ze, want je moet zo min mogelijk smarge wien hebben. Daar achter Langwaar weer.
hoe stuurboord. Dus geen enkel rucht. En liep het ik wat verder eruit te lezen nog. Ja. Net volle gang ik. Prachtige strijd. Om het tweede, derde en vierde plak. En het is Auke de Groot die weer om de bovenste tonnen komt als tweede. Maar in het kruisrak hier er even lang waar boven hem. Maar die ziet in de strijd maar Jenne Wout en verliest hij toch honderden meters. Maar het is weer Jenne Wout die voor het podium gaat. En op het derde plak leidt. En zal Griff in het volgende kruisrek nog wat beziekje willen. Want die roekt bloed. Langwaar had ik nog wat met Akram te maken straks. Daar het witte scootje van Akram. Links. Komt heel dicht bij Langwaar. Maar Langwaar kent er nog correct verdel. En gaat nou als vierde om de tonnen. Nou, wel een heel soort rondingen houden, Gele. Grausters in het kruisrak. En dan hebben wij nog net vandaan dat er een finishvlagen in leidt. Heeft tenminste het beeld net jongen, maar Ja, dat zal het wel. Het is 10 of wel. Ja, ja. Ja, hij hing het erin. Het Grausterskoetje. Onderwijs. Nee, kampioenschap van 2023. We zijn nog een handje voort. Achter hem is de strijd. Maar hier zit de bemanning. In de rode shirts. En ja, de skipper wordt altijd neemt. Adviseur wordt vaak neemt. Maar er zijn natuurlijk nog meer mensen aan boord. Douwe Visser natuurlijk, skipper. Tammo Oosterhof, de adviseur. Ulbe Bransma, ik een hard skipper. Arne Tjerkstra, de Nestor van de vloot. Egbert Skoustra. Douwe Visser. Albert Douwezoon Visser. Laurens Douwezoon Visser. Ulbe Koos Douwezoon Visser. Nou, een heel soort viskers aan boord. Maar ze kennen zielen. Jurre Hoekstra, Rico Wouda, Frits Doop, Bart Steeneker en Rommert-Jan Doop. De hele bemanning zwargt ervoor dat dit skip het oer de wegen vleend. Net alleen hier in Lemmer, maar de hele kampioenschap ontnota 2023. En zij gaan, ja, ze zullen morgen en overmorgen greep nog zielen, maar dit is hun laatste troddenwiense manoeuvre waarschijnlijk. Want zij gaan al op de heerste tonnen heen. Op de finish on. Oh, let we nog eens een beetje spannend maken. Kennen ze de finish beginnen? Ja, nee. Ja, hoor. Mooi. Er is geen spanning meer in te krijgen voor de Grausters. Alles slaagt. Ja, daar begint het, hè. Onderwijs naar zijn zande titel. Het 16e keer dat Grauw kampioen wordt. Het skipje Dwarpgrauw. Wij houden eens even stil, want wij gaan genieten van deze vreugdekreten die je zag loskomen op het Grauwste scootje.
dat dit het zonde kampioenschap wordt voor Douw. De zonde keer dat het kampioen wordt in de SKS. En de 16e keer dat het Warm Grauwers kampioen uit de competitie komt. Daar wie het Scott. Ja, we hier de felicitaties. De man die elkaar even om mijn hals vleenen. Even een hand jouwen. En ja, je weet het hè, Douwe? Nou ja, er moet een stuk of 4, 6 omvallen. Wacht. Heerenveen die met 4 werven, ja, dat zit er net in. Lauw. Dus kampioen 2023. Precies, nou van het lokweeske. Ja, en je wint ik met oermacht. Ja. Krijg ik uit de stad, dan vind ik dat meteen of ik hoort. Akkerum hier eigenlijk de mooiste stad. Maar die wordt de stilte indrukt. Wij draaien precies op het rondje. Ja, en dan pakt ze hem samen mooi mee. Dus je moet het gelukkig een kansje aan, zeg ik altijd. Maar ik ken nou ook wel naar het casino, want het zit dus de hele middag mee. Dus ik geloof dat ik straks naar het casino ga en dan alles op reed. Maar ja, nee, geweldig. Ja. Peerlotten in de staatsloterij kan ik helpen. Bijvoorbeeld, ja. Nee, het ziet allemaal mooi, maar als het erin zit het ik mooi. Ik wil later nog wel eens even met die praten over het skip en de bemanning en hoe dit allemaal dost. Maar ik vind het nooit betiet om dat soort analyses te maken. Eerst even die bleedskip, want Jim Gong en ik echt als grote favoriet deze titelstrijd in. Ja, na het voorseizoen denk ik dat zou wie. En ik denk ik terecht. En wat ik op zich jammer vind, dat wij zijn zelf scootserzielers, maar ik wedstrijdzielers. Nou, maar 2 weken of zo, dan zitten we op de NK Pampers, Albert en ik samen in Pampers, die weken erop NK 60 kwadraat. En er zijn best wel een soort goede zielers vanuit de Pampers en uit de kwadraat, ik in het scootserzielen. En die ben terug omstandigheden ophouden. En dat vind ik jammer, want die jouwe krijg even dat stukje extra. Maar weer het ik omdat de snitsweken tegelijk weer de eerste weken? Nou, als voor de 2e keer al, denk ik. Ja, dus maar goed. Ik heb goede lietse letters in het contract, dus ik kan er nooit onderuit. Ze moet je gewoon bloeien. Dan moet het gewoon mooi zielen. Ja, het niet in de lietse letters. Ja. Nee, maar Claire, dat scheelt natuurlijk wel. Hè, dat wij, en dat heb ik in het begin ook al zei, wij hebben zo'n stabiele, goede ploeg op alle posities. Helemaal super. Nou, en dan hebben we het skip. Ik helemaal super. Nou, wij nog even zaalmaker een veer in de reet steken. Ik heb nog nooit maar zo'n mooi terugziel. Waar zo volle druk uitkomt, je hebt macht. En dat hebben wij nog nooit zo gehad. Nou, door heeft het al eventjes over de bemanning. Ik vind het dan ik wel eerder waar eerder tak komt. Kan ze alle keer even nemen? Jazeker. Nou ja, ik begin met mijn beide adviseurs, want ik heb er net 1, ik heb er zelfs 2 hele goeie. Nou, dat is Tammo en mijn zoon Albert, die ken ik heel goed zielen, heel goed starten. Dan heb ik op het achterdek, het is ook alle familie trouwens, hè, Laurens, mijn tweede zoon. Maar deze beste man, neef Douwe, 34 hier op het grootste scootje dit hier. Hè? Dus die man heeft een ervaring, dat is ik net te lopen. Nou ja, en dan zie je hem zo nou en dan dat die spierbundel, Leeuwen Capeer is er wel als derde man erbij. Nou, ik helemaal top natuurlijk. Dan mijn schoonzoon Hans, die heb ik bij Zwart. Helemaal top. Egbert, die zit ik al. Egbert, hoe lang zit je op het scootje wedstrijd? 14 hier? Ja, 14 hier volgens mij. Nou ja, dan gaan we verder en wat zo leuk is, dan kom ik bij de jonge jongens van Grauw die voor het eerst hier mij binnen. Dat is Robert-Jan en Frits, doping, dus wij hebben doping aan boord. Dan heb ik natuurlijk onze oude meester, Arne, mijn allemachtig soort ervaring, zo'n hier. En nog hartstikke scherp en overal bij. Super. Dan heb ik als valkenist mijn jongste zoon, Ulbe, die doet het nou ik voor het tweede hier. Hartstikke super. Dus hoe mooi kan het wezen dat je al die familieleden aan boord hebt. Dan heb ik mijn zwager, ex-skipper, Ulbe Brandsma. Nou ja, die hoef ik niks meer te vertellen. Die heb ik al aan boord. Dan even Sjen. En dan heb ik Rico. Rico,
Rico Wouda, nou voor 12 of 13 hier aan boord, hartstikke best. En wij hebben een major transfer verdiend met Jenne Woord. Daar hebben we de Liereman, die wennen in Grauw. En toen Gerrit ophouden, toen had hij gezegd van ik wil toch graag op Grauw varen. Nou ja, dat is perfect, want die jongen had er ik al bij Jenne Woord, denk ik 15 jaar ervaring. Ja, dan hoop ik dat ik net in een Vieten ben. Nee, Of dat we die morgen nog? Ja, dat moest maar even zeggen. Ja, er zit nog wat man aan het roeien. Die doet het ik al, die doet het ik al 44 jaar. Zonder keer kampioen, Douwe? Ja, ongelooflijk. Ongelooflijk. 16e keer dat Grauw kampioen is. Mooi. En zo'n 2000 is net meer voorkomen dat het scootje al bij Lemmerien kampioen weer. Ja, ik ongelooflijk. Ik ongelooflijk. Maar dat weer Grauw, hè? Ja, zeker. Nou, daar hebben we het nog voor hand. Want neef Douwe die zit toen ik aan boord. En die hier toen 16,4 punten. En algemeen. Dus nou heb ik nog een mooie dagen. Dan komen er 2 dagen. Ja, om maar zo min mogelijk punten kampioen te worden. Nou, we spreken die nog even morgen, Joert of morgen. Dat is genoeg. Ja, de kampioen. Ik wie in Vietnam, Leo Cuperes. Ik nog een wat Plaggenoord, een Wuddemer. Die daar bij de Grutskort ziet. Maar gelukkig wie Douwe Visser die nog even iedereen opnam. En ondertussen bij wij weer ontzettend waar. Tweede treden of als vierde wordt. Het is de Zuidwesthoek die nou toch een heel eind de ruteroen is. En toch onbedriegen naar het tweede pak lieken te zielen. En het is Langwaar en Jenne Woord die volleindig in de street binnen. Ja, maar ik moet zeggen dat wat Craig zei hoe het tussen het West ook in duel is met oorskip en dat er dan vaak Belize aan maakt, maar ik get dit al winnen. Had mij en ze willen denken die dat ik even uitstraffen. En Langwaar gaat ver door de wien. Die gaat echt in ongeval. Dan moet je wel een heel soort slagen, maar ja, die shirt ik Akram. Ja, maar Jenne Woord zal. En dan wordt het terug. Ja. Die shirt de wien, die had ik de druk. Ja, het voordeel gaat aan de bakboord en dus een zielste gotje dicht met de tonnen. Zwaar is dat Langwaar daar net tussen kan. Zoals dat net de 4 terug, je toch zal de lijn ik nog net onkennen. En heel mooi van de Zuidwesthoeken. Die nou voor de laatste keer door de wing gaat. En een heel eind achter Grauw, maar ik een heel eind voor op de noemens 3 en 4 lijn in de wedstrijd. Toch weer maar dichtbij krijgen. In strijd moest ik er even achter Del moest. Maar hier een hele mooie wedstrijd zielt. En dit jouwt ik betrouwen voor de man van de Zuidwesthoek. Ja, prachtig mooi, prachtig mooi. De hele weekend hij zijn achterin zielt en nu er echt voor zielt. In duel met Jenne Woord en Langwaar heeft er echt dat tweede plak veilig stelt. Jenne Woord en Langwaar die meid zitten nog even een duel. Die zetten het duel nog even terug. Jenne Woord die wem mij Langwaar mij draait. En ze kennen het wel, want de scootje dat er achter zit is Akram. En ja, die zit toch verder voort. Wil ze Grauw nog even het applaus in ontvangst neemt van de Dikoa. En dan zorgen we hier toch dat Jenne Woord hele goede zaken doet voor een podiumplak. Hoe 2 dagen in Snits. Ja. Want ik denk een beetje van wat Heerenveen nog doet in het laatste cruiserak. Weer een beetje op klonk naar Alve. Wien is weer wat draait, want de finish lijkt er heel vervelend in zo. Ja, ja. Ik denk misschien wel de mooiste wedstrijd van Jenne Woord zat ze die zielt dit kampioenschap. Derde plak voor Jenne Woord. Hier kist goed zien dat de wien dan even helemaal aflauwt. En daar onder die grutte pan op de industrieterrein van Lemmer.
De jonge Jan. Het scootje van Langwaar. Mooi skipper. Harmen Brouwer. Ik mooi nu voor een zielt. Volleindig strijd maar Jenne Wout. En eindigt hier op plak nummer 4. Ja, Akram juist nog wel het probleem hier om in de vooreind te blijven. Hij is knap stand houden op de vijfde plak. Even een aanval van Snetshaan. Maar die moest daarna wel uitzakje naar de achterlijn, op de achterlijn van de middenmoot. Maar Akram keurig vijfde plak. En daar het officiële schot van Akram, voor Akram, op het 5e plakje. En dan zitten er toch wel weer hele verschillen tussen. Zit er een ongelooflijk groot tijdverschil. Ja. Als je ziet dat Drachten die loopt nou op de laatste plak. Mat nog op het laatste kruisrak beginnen. Dat is wel opmerkelijk trouwens, Drachten op de laatste plak. Weer de eerste ronde in de vijfde boven. En dan helemaal uitzakken naar het laatste plak. Daar wie het schot voor Ljouwert. Willem Zwara. En Geertje is onderwijs naar de skipper van de Zuidwesthoeken, Auke de Groot. En jet even hoe hij de race beleven had. Nog live op televisie. Dus... Ja, oké. Ja, ik ben bij de Zuidwesthoek aan boord. De nummer 2 Jood. Nou, een geweldige strijd om dat tweede plakje. Ja, het is een beetje te zuchten, Auke. Ja, dit moet even wennen naar de oude rondedagen. Dus ja, het moet even weer kalm worden. We zijn heel lang kalm geweest, maar dan als je finish dan ben je wel eventjes een beetje emotioneel worden van zich. Maar dus, ja, nou grauw het tweede, dat viel hard als eerste worden. Dus ja, heel. De beste op de rest. Ja, precies. Dat verschil dat is zo groot. Dat is, die is op het ogenblik net te benaderen. Die rent er exact 4 uit. Dus ja, het voelt hartstikke lekker. Maar wat moet dat frustrerend was als het heel tijd weer achter ons hielst? Ja, dat is het. Maar gelukkig hebben we een hele goede ploeg en een hele leuke ploeg. En we houden de motor emotioneel. En dan, nou ja, nou zien we toch dat het nog wel wil. Ja, als het een beetje slaagje wil en we hebben wat geluk dat we het wel kennen. Dus, En leidt het nou aan het wetter? Want grut wetter ben je hem altijd wel goed. Ja, dat is sowieso dat een heel stuk beter. En ja, dat is heerlijk. De kanaal niet vast, jongens. Het gaat zeil direct deel. Dat diepe wetter, dat is ideaal voor ons. We moeten gewoon een bult wetter onder het schip hebben. Dan is het heel oors ziel met dit schip. En dat is heerlijk. Manje te mooi, toen weer dus net bij de routebespreking in wat zijn, want je wien de hele morgen ontzielen. Ja, wij woonden even wat dingen beziekje om dan wat oors uit te vinden. En, wij
ja, daar hebben we even de tijd van om. Dus ja, dat dit dan wordt nou even misschien dat we dan even net op zijn routebespreking komen. Maar ja, ik ben nu sinds 2008 skipper en ik heb volgens mij nog niet één keer mis. Dus ja, dat dan eens even één keer zo voorkomt, dan is dat even het oors. Wij moeten even wat meer tijd in steken. Snap ik. En toen liep het op wat zijn eerst beter te gaan. En toch zakte je weer naar de achteraan. En ja, dan is het buurzik een beetje zo van... Oh, nee, toch net alweer, hè? Dus ik kan me zo voorstellen dat dit een enorme opluchting is voor je. Ja, absoluut. Dit is heerlijk op deze manier. We hebben de hele week eigenlijk al, en al 2 weken eigenlijk, dat we net echt de snelheid erin krijgen. En dat is verrekt frustrerend. En we willen eigenlijk een beetje door die ideeën heen. En daarom wonder dat we toch nog even wat dingen anders proberen. En we hebben wat mensen om advies vragen. Wil bezwaren? Ja, die weer toen inderdaad ik mooi. En die had ik de hele morgen bij ons aan boord geweest. En hebben we wel even wat dingen wat verhoren die ik zelf nog net betaald heb op dat moment. En het lieke mandje er net echt uit te komen. Maar ja, ik werd een beetje met zeil bezig geweest, een beetje oors aan de meeste, ongestrapt en zo wat heen. En ja, het laat ik maar een hele lietse dingetjes. En als je dan een knappe start hebben en we kwamen hier mooi bij die wal langs van het Gemalo, dan ging het hartstikke lekker. En ja, we waren eerst in het begin even met uit. Toen kwamen we op een gegeven moment Huizem en Jennewoord en Langwaarde kwamen een heel deel bij. Die ben naar Varus geweest, ik ben even vierde geweest zelfs. Maar Dirk die zei op een mooie strookjes wien aankomen en daar hebben we op wachten. En toen we toch weer waren bij die boeien. Dus dan... Ja, je hebt strijden matten voor dat tweede plakje, dat hij hem hellen. Ik heb hier wel eens steen te winnen je mijn eerste worden en toen ging je mijn Polonaise over het dek. Ja. Doe je hem dat nog? Ja, gaan we eerste worden wel, ja. Ja, maar het tweede... Ja, zeker. Nou ja, die jongens hebben ik wel even een rondje maken, maar dat moet ik... dat doe ik het alle dagen, ook soms. Nou, ik zou hier maar even lekker van genieten. Ja, dat hebben we gedaan. Dat weer skipper Auke de Groot van de Zuidwesthoeken die een prachtige tweede plak veer. En altijd mooi te zien. Het verschil in emoties bij verschillende skippers. Werden gebroeders Brouwer haast te klinken uit het skip stampen als ze zijn plakje hellen. En Auke de Groot van binnen natuurlijk heel blij is. Maar aan de boetenkant haast altijd gelijk als je laatste is of eerste. Of laatste of tweede nou in dit geval. En hier is het feest los. En dan weten we net op welk vak. Dit is de Zuidwesthoeken. Ja, nou. Dit mag ik een keer. 4 worden. Ondertussen ben er al een heel soort scootjes over de streek aan hier in de Lemmer. En dan beginnen we maar weer even van Boppe aan Owen. Dat wie natuurlijk de nummer 1 en de kampioen 2023. Want dat kunnen we nou wel zeggen. Want Douwe houdt natuurlijk nog een slag om de eren. Want ja, die orenscootjes wie nog net binnen. En dan kun je het nooit officieel zeggen. Dus, maar nou ben ze wel binnen. En nou kunnen we bevestigen officieel dat Grauw echt kampioen is. En Joet dus tweede staren, 3 Jennewoord, 4 Langwaar, 5 Akrum, 6 Ljouwert, 7 Jouwer, 8 de hele mannen, 9 de Lemmer, 10 Snits, 11 Huizem, 12 Jereveen. En er moeten nog 12 komen, maar die kunnen we wel noteren, want die komen nou op een streek aan en er zit een heel groot gat tussen. Dan wordt het trekje de plak voor wat zijn en heel de achteraan. Nummer 4 is Drachten. En dan wil ze
nog 2 scootjes binnenkomen matten. Gaan wij wel even naar de staan in het klassement. En dat is vanzelfsprekend op nummer 1, Grauw, kampioen. 9,5 punten. We benadrukken het nog maar eens een keer. 2, de Lemmer op het stuit. 33,8. 1 punt erachter, het Veen. Mooi Sietse Brouwer. En dan nog een 10e punt erachter. Het leert heel dicht bij elkaar. Jenne Wout, Sieber van der Wiska. Op het 5e plak staat nou Ljouwert met 30 punten. Akrum is 6 met 42 punten. Zo'n de Jouwer met 44 punten. En dan komen we in het rechterkaartje. En dat is op de 8e plak Langwaar. Maar 46 punten. Njoegen de hele mannen 55 punten. Huzum op het 10e plak met 55 punten. Alvesnits met 59 punten. Tolve Drachten 66 punten. Wout zijn op het 13e plak met 73 punten. En ja, dan is het Starum een hele goede dag gehad. Maar het helpt hem nog net van het laatste plak. Auke de Groot 74 punten op het 14e plak. Wout zijn is ondertussen hoe de streek aan. Dan wachten wij nog op Drachten. Die is weer om. Wils de Grauwste denk ik al een krat of 12 bier op haar. Kom Drachten hier de hoorn en dan binnen 10 verschillen geel en heel groot hè. Ja, ik weet niet hoeveel minuten nog wat hebben, maar ik heb me net klokt, maar dat is een heel groot verschil. Zeker in Drachten weer 5e bij de eerste tonnen. Dat is echt totaal net hun kampioenschap dit hier. Nee, dit is we hier er meer van verwacht. Het schip vliegt hier helemaal op elkaar west. Als ik nog een keer de pech en dan best er een keer maar de start goed bij zoals juster en dan gaat hij eruit. Dan moet ik alles in die kampioenschap zien zitten. Zoals het verdienen, alles mooi zit het voor de Dragsters al iets in. Noem een viertje als laatste door de streek. En daar eindig je. Geel en ik nou het commentaar hoe het mooi. Want de zielerij in de baai van Lemmer die we hier mooi van Boppen sjuggen. We beginnen er straks even uit voor de reclame. En daarna het Nijpeteer met Arjen de Boer en Dini Visser. Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijfsma, FB Oranjewoud, Rabobank en Hayema Hielkema. De enige echte meubelopruiming vind je op Jouwer bij Woonvoordeel de Vrede. De mooiste banken, fauteuils, eethoeken, kosten, boksprings en matrassen. Die in no fort met kwattingen ontwas 70%. Maar wees er al bij, want fort is fort. Bij Woonvoordeel de Vrede, transport wij Santjen op een Jouwer. Je hebt een huis aan het water en wilt dit verkopen. Dan zoek je een makelaar die wonen aan water op waarde weet te schatten. En dat binnen wij, de experts van wonenaanwater.nl. De keeper van uw huis had u al voen. Nou dan nog. Wonenaanwater.nl. Nieuwnieuw.com Herenmode. Laat zien wie je bent. Herenmode voor ieder draagmoment. 4 koopavonden en parkeren voor de deur. Nieuwnieuw.com Herenmode, droonrijp. Plan om boeten interieuurtje? Kom naar Hegel Buiten. Inrichters van Boeten. De mooiste materialen, het beste advies en de juiste vakman. Hegel Buiten. De inrichters van Boeten in Hommets. Wij maken je boeten mooi. De wien volop in de zilm. 50% korting op een simmercollectie. Nieuwnieuw.com Herenmode. Welkom bij Hotel Eetcafé De Hoe in het pittoreske centrum van Wurm. Als 5e generatie van De Hoe nodig je hem van harte uit om de gemoedelijke sfeer te komen brengen in ons 100-jarige familiebedrijf. Wij ontvangen jou graag in ons gezellig eetcafé, uw sfeervolle hotel of voor een arrangement in een van onze cel. Wij zeggen jou graag bij u in Wurm. Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijfsma, FB Oranjewoud, Rabobank
En Haima Hielkema. Nogmaals welkom vanuit de Lemsterbij. Douwe Visser, de skipper van Grauw, is voor de zonde keer kampioen worden van de SKS. En Grauw in de skiernis voor de 16e keer kampioen. Nou, we kunnen gewoon eerlijk wezen, Dini. Dit wie gewoon met kop en schouders een prachtig kampioenschap van Grauw. Ja, geweldig. Ja, dit is magistraal. Kerst er niks over van is het. Is... Magistraal neemt het. Ja, echt weer. Ja, dat is het. Gewoon je zeggen, je fout maken. Dus ja, dan bist het terug te winnaar. Ja. Super. En wat maakt het hun nou zo vlug? Ja, ik heb de vraag al jochend zien over 12 keer gesteld, maar ik wil het nog 1 keer weten. Nou ja, het is de combinatie. Hè? Alles met kloppen. En dat doet het bij hun het hele hier eigenlijk al. Het skip is natuurlijk up-to-date maken. Ze hebben de bemanning, die is al zo lang. Er zit zoveel ondervinding in. En de combinatie, het past bij hun dit hier gewoon al je supergoed. En dan valt alles op zijn plek. En dan gaat alles goed. En dan is het kampioen. Ja, maar ze winnen in het voorseizoen, waren ze ook al neemt, op basis van het voorseizoen, als een van de grote favorieten. En zij maakt het wel echt heel onderweer. Ja, super. Ja, ze hebben de zaak gewoon goed op orde. En ja, er kerst niks op oude dingen. En, het verschil is wel heel groot. Dus ik denk dat we een hele drukke winter krijgen. Ja, dat denk ik ook. Maar van deze kant Grauw, proficiat. Een oorscootje wat we er echt even uit hellen moeten. Dat is Auke de Groot, maar de Zuidwesthoeken. Ze staan nog wel altijd in het algemeen klassement op het 14e plak. Maar nou een heel mooi tweede plak. En de koest, tijdens het interview met Geertje de Vries, de trilling in zijn stem jaren. Ja, nou dat snap ik heel goed. Dat is het, om dan, we zitten nou toch op het eind van de serie. En als dan zo'n uitslag nog pakt, dat is wel zo geweldig. Dan, dat veelt inderdaad op best wel hard kampioen. Ja. Dat kan ik me zo goed voorstellen. Ja. En dan die twee scootjes die boppen in mooi draaien in het kampioen, in het klassement, zeg maar. Heerenveen en de Lemmer. Zij stellen dan weer heel bot teloor. En Drachten die gaat hoeveel stond de tonnen? Volgens mij als vierde om de eerste ton, om de bovenste tonnen. En die eindigt als laatste. Hoe is het nou toch mogelijk? Zoveel wisselingen. Ja, dat is denk ik hulde aan de wedstrijdcommissie. Dat mag ik wel even zijn willen, denk ik. Want die hebben toch deze baan een beetje de mooie inline, maar de gele boetjes er nog even bij, zodat er een extra wal is, zodat het even spannend blijft. En ja, het is ongekend, zoveel wisselingen. Ja, en als het dan steeds aan de verkeerde kant is, nou ja, dan heeft soms gewoon even een dag dat het net wil. En dan hebben die Engelsen een mooi spreekwoord. When it rains, it pours. So, dan gaat alles ik mis. Dus ja, dan daar weer, denk ik, voor hun. Ja, zeker. Nou, voor de volledigheid dan even nog de uitslag van Joert hier op de Lemsterbij. Even op kaart. Op 1 hebben we dus Grauw. Op 2 de Zuidwesthoeken. 3 hebben wij Jennevoort. 4 Langwaar. 5 Akkerum. 6 Ljouwert. Zoon de Jouwer. 8 de hele mannen. 9 Lemmer. 10 Snits. 11 Huzum. 12 Heerenveen. 13 wordt zijn. En 14e dan Drachten. En dan we dan gelijk met Rogier mooi het algemeen klassement. En we weten dus nou dat Grauw kampioen wordt is. Maar 9 en een hele punt. Ja, dat is echt wel een unicum. Ian dus Grauw, 9,4. Var de Lemmer, 33,8. Heerenveen, 33,9. Jennevoort, 34. Dus we noemen ze 2, 3 en 4. Zitten alle jaar op 0,2 punten van elkaar. Je kan echt net zeggen dat het saai is. Hè? Ondanks dat Grauw kampioen is al. Het is net saai. Want er is nog zoveel te winnen de komende 2 wedstrijden. Dat is echt, dat wordt heel spannend. En dan zit Lauwert nog op het vinkentouw. Want Lauwert het zo'n 30. Dus die moet je ook nog voor in de gaten horen. Ja, zeker. Het wordt echt, ze kunnen er echt nog wel voorzielen. Dus het bloed tot ons snits echt nog wel wat voor te vluchten. Ja. Mooi. Ja, nog eventjes voor mij dan, want toen heeft jarenlang het al mooi zield. Hoe belangrijk vinden de skippers een tweede plak? Want het gaat natuurlijk om de titel, die is nou voor Grauw. Maar hoe belangrijk is een podiumplak? Ja, dat is ik belangrijk. Ik bedoel, je wil natuurlijk zo hoog mogelijk eindigen. En natuurlijk wil je al je kampioen worden. Maar dat wordt hem dit hier net. Maar dan was wel alles eruit halen. Ik dat tweede plak of dat derde plak. Of voor sommigen is het linkerrijtje het doel. Hè, nou nog. En er was toch altijd nog het maximale eruit halen. Dus zeker, ze gaan er echt nog wel voor. Nou, en doe ik complimenten, want die laatste dag. Maar dan hier zei van tevoren van, ik voorzis Grauw, maar ja, dat is wat al te makkelijk. Dan zei ik maar dat Langwaar het heel goed dacht. Nou, dat heeft hij bewezen als analist, hè? Ja, dat heb hij me geluk, Joert.
Ik ken ik wel naar het casino. Dat jij erbij douwen. Ja, gezellig. Ja, die Tiegetank van die rollersanalist bij het Scootjesjournaal. En nou goed, waar weer ik inderdaad vanuit ontak om hier. Oh. Nou, dat zien we dan wel. Of is er dan adviseur met snits? Nee, dat ben ik zeker. Nou, dan heeft alle tijd om bij ons deel te komen. Ja, maar Jim, ik bedankt. Dat was mooi. Dat wie Dini Visser, ik wil je hem dankzezen voor het zien. Nou, deze mooie editie, deze dag in de Lemster bij. Morgen ben we weer dan vanuit op een ei vanuit de Lemmer. En dan zien we zien hoe het komt om de strijd om plak 2 en 3 in het algemeen klassement. Graag om het morgen. Dag. Dit programma waard mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Draaisma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Hielkema.